Steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind live nemen we het wel. Joert, al wel bijzonder vrienden weekend hier bij Boudewijn de Groot. Achter de bar te zitten we gaan Joert, maar dat is toch liefst 2 studio's ervan. Straks vanuit de vertrouwde Noorderwind live studio, maar nog in de grote televisiestudio. En de week wel een aanleiding toe. Maar dan gaan ze al hier heel heeg. Ze doet ook fantastisch, net alleen nationaal, maar ook internationaal. Ze hebben een prachtige album uit. Ze staan op North Sea Jazz, ze staan in Paradiso, internationale tours. En ze dan doeken ze weer de Noorderwind studio op. En dus ik daar even wat speciaals om te doen. Ik omdat ze wel wat mij leert te krijgen ha. Lied en Broken Brass Ensemble, ja precies. Hoe die band hakkert en hoe dat precies zit, dat jij me daarin van het eerste oeren wil. Want ik ben blij dat ze er binnen. Nick, Arjen, Luc, Ronaldo, Sjors, Pieter Klaas, Hendrik en Joël. En dan weer de 12 leden van de band naar elkaar ontwezen waar ik dan even een interview mocht. Ik begin bij die. Hoe is het? Ja, goed. Hoe is het bij de band? Met de band ook goed. Ja, hartstikke goed. Prachtig hier gewoon, denk ik dan. Ja, zeker. Een mooi jaar. Ja. Mooie festivals, mooie tours. Dus we zijn gelukkig. Ja, helemaal happy de peppy. Absoluut. Ja. En natuurlijk druk met het album best, hè? Zeker, zeker. We zijn nu weer druk aan het schrijven voor nieuw materiaal. Dus we blijven lekker bezig. Mooi man. Ga ik even naar die oren, hè? Want daar werd ik naar heen wezen. Hoi, hoe is het? Ja, best. Ja, ik kan wat meer meters meid. Ik kan worden afvallen. Maar ik betaal Joert. Kijk, wanneer ben je mij begonnen? 2012. 12? Ik denk 2012. En volgens mij weer het eerste optreden, of een van de eerste, dat we net hier mee in de orenstudio. In Krinken, nou ja, hele oor zou ik Wat zeggen. een ontwikkeling dat je hem trommakken had. Ja, heel lieds begin. Eigenlijk als een soort projectje, omdat ik het gewoon leuk vond. En dat escaleerde vrij snel uit de hand. Ja. Op een heel erg leuke manier. Wij gaan hem net spelen. Nou goed, daar komen we straks nog wel over. Lied had je ook nog weer een rol in, maar dat jij hem straks bij een soort crossover gag project. En een beetje een evergreen krijgen we. Ja, dat wordt net hoe. Jongens, mooi om te binnen. Te gek. Ik had je hem zijn lekker spelen, want daar ben we voor ons nog weer live. We beginnen met welk nummer? Spartan. En daarna krijg je nog 3 andere nummers. Broken Brass Ensemble live in Noorderwind.
2, 3, 4. Corre, então escorregue do topo, levante sua cabeça e veja meu quilombo. Então, olhe pra frente e vê a criança chorando, sua panela vazia e seu irmão roubando. Nos corredores da vida, entre palavras marcadas, entre riqueza e derrota, eu devo caminhar, sem olhar pra trás, sem dizer jamais, olhar pra trás. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no fusão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Eu vou viver, eu vou sonhar pelo caminho do céu. Eu vou encontrar onde o anjo voava e sobrevoava meu povo de pé no chão. Índia e mais em Oxalá, do caminhos da vida que a gente tem que acreditar. Sentimento, leva na natureza, vai na natureza, nada tanto bem, força do bem. Algo que termina em seu real, no estilo que carrego, na base que eu tenho, é na batida que eu vou. Andando no flow, se liga no som, nova era chegou. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Nos corredores da vida tem palavras marcadas, entre riqueza e derrota eu devo caminhar. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. Andando pelas ruas eu vejo, e no busão eu começo a pensar. Andando pelas ruas eu vejo carros, pessoas, motores, andando em desespero, e no busão eu começo a pensar, essa vida que a gente leva de repente. En ik krijg hier een heel goed humeur van. Oh, nou fijn. Wij ik. Al zo lang bezig en elke keer, je leest hoe de grond, je brengt power. Hoe hij dat? Maar je hem van tevoren heel wat oppompen of is het gewoon elke keer weer? Nou, eigenlijk valt het niet. Druk. Nee, eigenlijk giet het vanzelf. Dus het is best betierd voor u, eigenlijk nou ik. Maar, Ja, dit ben je een rock'n'roll team. Maar dus het is gewoon aan en gaan. Dat is eigenlijk het motto. En in dat opzicht weer een voordeel dat je elkaar inmiddels zo goed kennen. Dat is gewoon echt bang, inpluggen en rammen haast, hè? Ja, precies. Dus ja, wat dat betreft, we zijn samen op elkaar inspelen. Dus ja, dat is heel lekker gewoon. Het is gewoon rammen en dan je weet precies wat je om elkaar hebt op een gegeven moment. Dus dat is heel lekker. Prachtige plaat uitgebracht, alweer een tijdje geleden, hè? Ja, zeker. Dat we, ik denk vorig jaar. Ja. En we gaan volgende week de studio in.
Dus volgende week gaan we naar je plaat opnemen. In Wisseloord. Dus dat wordt hopelijk een echt een ticket. Heilige grond. Zeker. Ja. Hij maar alleen idee, want die elke plaat zit, of je nog iets met remixen, of je hebt nog een hele serie clips, of je verzinnen er altijd wel wat leuks omheen. Doe je hem dit keer wat leuks, of is het back to basic? Wij gaan mooi een zanger de studio in. Het wordt een plaat, maar alleen maar vocaal en ik. Dus elke track heeft een vocaal. Weer wat anders. Yes, Ja, we proberen eigenlijk elke keer weer zelf een beetje weer op naar u te vinden. En waar is de zanger? Isaac heet hij. Isaac. Nee. Kijk. Maar dat krijgt al Italiaan, dat komt altijd goed. Ben je noem maar zo clear? Of ben je hem, Wisseloord ligt mij net een goed keerste studio van de wereld. Of game daar nog lekker bij zitten te pielen? Nou, we zijn al een tijdje bezig, ja. Dat kun je net een week van tevoren natuurlijk nog. Nee, maar alles kreun intussen? Ja. Wauw. Spannend. Ja, zeker. Ja. Ben je benieuwd? Ja, zeker. Leuk man. Goed, doen we naar de break vierder of hij nog in voorradig? Kunnen we nog even in de waan of net? Of dat we dat straks hebben? Kan ik straks naar de break even? Ja, mooi. Nou, dan doe ik... Nee, inderdaad. Dit is nog wat meer, jongens. Alles kan, alles mag. Dave Tierney, kom er even bij. Want Dave Tierney is een muzikale vriend van dit programma. En die komt zo nou en dan del met leuke evenementen. Dus ja, nou, je hem nog even nog lezen wil hoe straks, dan praten wij even Dave over iets leuks vast. Dan had een mooie... waar is mij dan? Wat zei je? Wie heb je meegenomen? Oh, Doreen, sorry. Dat is mij. Ja. Sorry. Ik ben Doreen. Ja. Ja, hoi. Hallo. We negeren hem nou gewoon. Ja, precies. Jullie hebben iets leuks. We hebben iets ontzettend leuks. Vertel. We hebben een muziekfestival voor mensen met een verstandelijke en lichamelijke beperking vanaf 16 jaar en hun begeleiders. Waar? Dat is in de Sneker Sporthal op 15 november. Ja, het duurt nog even, of volgende week, maar dan kunnen mensen het alvast in hun agenda zetten. Wat gaan jullie allemaal doen? We hebben een scala aan artiesten. We hebben ook de plaatselijke carnavalsvereniging. We hebben Advendo erbij. En het wordt gewoon één groot feest waar ze kunnen hossen, kunnen dansen, maar ook een gezellig samen zijn. Het is gewoon heel belangrijk dat ze een plek hebben waar ze met elkaar kunnen communiceren, maar ook kunnen dansen onder het genot van een drankje. Gewoon gezelligheid. Wat een productie, want hier staat nogal wat naam op dit lijstje. Ja, wat leuke namen. Wesley Bronkhorst is veel in picture op dit moment. Op dit moment, god, wat bedoel je? En die hebben we kunnen krijgen. J.J. Bauer, nou, de naam komt bekend voor. Het is een neef van de echte, maar hij doet zijn eigen programma en eigen repertoire. Nee, van Frans Bauer bedoel je? Ja, Oké. ja, klopt. Ja, Oké. ja. En die zit ook een beetje in dat soort sferen van... Zelfde sfeer. heb je even... Zit in de familie, denk ik, ja. is dit eerder geweest of voor het eerst? Jawel, dit is voor de 27e keer. 27e? De 27e. Ik heb iets gemist. Sorry. Nee, dat geeft niks. Maar daarin is Dave inderdaad degene die daar alles over kan vertellen. Ja. Ik heb het opgericht 27 jaar geleden. Jeetje man. Ik zit 27 jaar in het bestuur. Ja. En ik zou met 25 jaar stoppen. Maar ja, nieuw bestuur heeft mij gevraagd om even door te gaan in verband met mijn contacten en mijn informatie, mijn contacten met de bands en zo. En ik heb gezegd, nou ja, oké, ik doe het wel even nog een jaar. Maar er is nu nog een jaar bijgekomen. En ik denk nog een jaar volgend jaar. Omdat ik vind het zo geweldig voor de mensen. Als wij het festival hebben gehad, ik kom mensen tegen die zijn op het festival. En, Dankbaar. je praat over 1000 mensen die komen naar het festival elk jaar. En ik zie ze een paar dagen later en ze zeggen, nou, dat is geweldig, wanneer kan ik kaarten kopen voor volgend jaar? Nou, en ik denk, ja, ik kan niet mee stoppen. Dus, Nee, dat snap ik wel. Ja. En zeker als je het zo vaak doet. Wat dan georganiseerd, dan maak je hem de komende dagen nog wel even wat inspier zeker? We zijn er nog druk mee. Ja, dat dacht ik wel. Ja, precies. Maar Het theater, muziek, alles door elkaar? het is meer al muziek. Vooral muziek. Vooral muziek. Ja. Goed, dik feest. heel veel mooie muziek, maar wat ik altijd erg leuk vind van het festival is de mensen komen om 7 uur binnen. Het begint om 7:30. De mensen beginnen om 7:30 te dansen en ze gaan door tot 10:30 en dan gaan ze naar de bus en dan gaan ze rustig naar huis en dan krijgen ze wat mee om te eten in de bus en dan het laatste stukje van de bus zitten ze te slapen. 15 november, nou de tijd is al even genoemd. Waar precies? In de Sneker Sporthal in Sneek, van Griffenstraat nummer 3 is dat. En het begint om 7:30 en we hebben nog wel een aantal kaarten. Net stenen maar erin, zitten wij. Sorry. Succes, net stenen maar erin. Niet klagen, maar gewoon heen gaan. Dankjewel.
Broken Baas, je mij wel koffie drinken. We komen straks. Ja, je zit me al jongen te zien. Ik kan nog wel hier nu dracht niet, maar je wil even komen, dames en heren. Want ik zit even op mijn klok te zien. Ja, ik kan nog correct even tijd om met die man te praten. Kom er maar even bij. Het is voor mij ook even een orenhabitat. We zitten in de grote televisiestudio. Als je de radio ervoor gaat, dan heb je er geen les van. Heren, Woordbeat. Woordbeat, ja. Vertel. Woordbeat, Ja. nou, de kerst het initiatief. En we proberen al jarenlang de Friese popcultuur in de woorden in kaart te brengen. Ja. Niet alleen de bandjes, maar ook het sociale omgeving die erbij weer, de lokalen, de zalen, wat spelen we enzovoort. Ja. Nou, en daar is een leuk initiatief uit ontstaan wat Local Heroes heet. Bands begonnen weer te spelen, vonden men ander weer in de repetitieruimte. En uiteindelijk heeft dat een periode leidt tot een eerste Local Heroes event. En een heel pro de reunie zeg, hè? Pro de reunies. Ik bedoel, ja, we willen met z'n allen ouder en daarom is het leuk om dit soort anekdotes en dingen ik al hier op te slaan. Voor Ja, want er is een site, want je doet net alleen een leuk jantje bij een borreltje en gezellig. En we doen wat reunies. Je hebt nog een volle meer. Ja, we willen eigenlijk de hele pophistorie in kaart brengen. Het liefst in een boekvorm. Maar er is zoveel gebeurd in de woorden. En dat moeten we net vergeten, die bandjes. Dus er moet wat gebeuren. En pro de acts die zich al onmelden dan, of bands die weer bij elkaar komen wollen. Ja, dat gaat heel goed. Het ene steekt de oren vaak on, hè? Nou ja, je begint ermee. En je begint weer wat reuring te doen op Facebook. Ja. En zo komen de aanmeldingen van de bands ook binnen. Ja. En we gaan een heel mooi programma nou. Behoorlijk vol, 4 bands. 2 solisten, met backing vocals en dat soort dingen. 2 discjockeys van vroeger. Dus dat wordt wel heel mooi. En het leeft ook op Facebook nou. Mooi, dat mag ik graag hebben. Straks doen we deel 2 en dan laat je hem nog een poster en zien en welke bands er bij elkaar komen. Woordbeat. Alvast even voor de mensen die het in de agenda schreeuwen, maar waar is het? De 16 november, poppodium Udina. Aanvang 8 uur. Zo praten wij straks verder. Nee, straks meer Broken Bras hier. Dan krijg je in de gaten wat er met Liert aan de hand is. En we praten ook nog even over de Woordbeat. Graag dadelijk. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer. Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Morgen live op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Het OMF muziekconcours in de Lawaai in Drachten. Het zien van varens en braasbands door gemaai in verschillende divisies. En dat besluit de première van Toeten en Blazen van de Friese componist Jan de Haan. Morgen het OMF muziekconcours op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Van 12 uur aan. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Hulp nodig? Een beetje schilder? Schildert met karakter. De complete lijn kwaliteitsverf van Multimate en Hubo. Van strak witte muur tot decoratieve afwerkingen. Alles kan. Multimate of Hubo helpt. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Het Frieskenijs bij Omroep Friesland. Bij de jeugdzorg in Friesland is het blij dat het Riek ingrijpt omdat er nevens de inspectie van alles mis is. Lange wachtlisten, maatregels die het opline worden, maar net uitgevoerd worden vanwege personeelskrapte en BN die het volslijn vergeten worden. Bij de Friese jeugdzorg is ze wies mij dat kritische rapport van de inspectie, maar ze willen vooral echt meer yield, zei directeur Marianne Sino. Ja, want daar wordt al 5 jaar om gesproken dat de grootste wetswijziging ooit in 2015 tegelijk gepaard ging met meer dan 450 miljoen euro korting. Dus dat is nogal wat. En we zien dat tevens de vraag om jeugdzorg met 15% is gestegen. Dus het spanningsveld en het knelpunt is inderdaad groot. Het wetterskip meert van de middag op 4 manieren hoe volle CO2 uit de Friese boeien komt. En dat wordt in het grudien met een vliegtuig, maar daaronder apparatuur. Maar begelijk zegt mijn systeem dat de uitstoot de 4 kanten meter bereiken niet kan. Want het wetterskip wil net dat er twijfelen wordt aan de uitkomsten, zei projectleider Nick Bosma. We willen gewoon geen discussie om meetmethodes. We broeken gewoon alle 4 en die laten we onderling eiken we maar met elkaar. En op deze manier krijgen we de weerhiet rondom dat CO2 wil boven water. De voedselbank Smellingenland krijgt na jaren sparen van de middag eindelijk zijn nieuwe bestelbus. Het gaat om een bus met kwol- en vriezenromte, belangrijk voor het eten dat ze opheljen. De voedselbank had het yield gekregen van verschillende instanties en bedrijven. De versponghouder Oebele Hooyenga wie het nog een hele put om €50.000 op te heljen voor die bus.
die hebben geen geld, maar die houden maar de krieden. Nou ja, dus het is wel wat scrapje, maar goed. We komen er en we doen het uiterste best al dagen werken, maar we weten ook tegengebied dat we deze auto gaan en dat we hier wat fruit kennen. De streetlampen boven de Tagongsdiek naar de Jouwer van de Grutte Diek, die doch het nog heel tieten net. Ik al leidt het nieuwe verkeersknooppunt er al eens koft. Het komt doordat er een steuring in de kabels onder de groen zit. Door het nog even voordat dat probleem oplost wordt, want daar moet een speciale meertwijn van komen en daar is er maar één van in het hele noorden. Omdat die beschikbaar is, binnen die streetlampen dus uit. Het waar dan. De zin in erbij, er zit een beetje wien en het is een graad als 10. Vannacht dan hebben we kans op frost onder groen. Morgen een bruine lucht, maar kans op een bui, maar dan kan de zinnen er toch echt wel weer eens even bij komen. Het wordt 9 graden. Hoi, Piet hier met het weer. Friesland wordt morgen eerst flink schoongespoeld, maar in de middag veegt een hoge drukgebied alle regen weg. En het zwerfafval blijft wel liggen. En nou, vanuit Lutje Lollem. Het is morgen weer prima weer om het zwerfafval op te ruimen. Netjes hoor, Piet. Nou, bijna dus. En jij? Voor welk stukje schoon Friesland ga jij zorgen? Doe mee op supportervanschoon.nl. Netjes hoor. Fairy bells, twinkle. Ja, dit jaar gaan we voor een prachtig versierde wintertuin vol feestelijke lichtjes. Niet zomaar een boom met lichtjes, maar een boom van lichtjes. Met een Fairybell van Welkoop. Van kleine Fairybells tot metershoge Fairybells. Je vindt ze allemaal bij Welkoop. Verstand van tuin en dier en Fairybells. Carpetride is 25 jaar en wie jarig is, trakteert. Met kortingen tot wel 25%. Op laminaat, PVC-vloeren, tapijt en vinyl. En ook op vloerkleden, raamdecoratie en traprenovatie. Carpetride, fris je interieur op. Ga naar welkoop.nl voor de grootste collectie Fairybells. Omroep Friesland. Noorden weer live bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede Jaloerel van het eerste uur van Noorderwind Live muziekpodium natuurlijk en het muzikale Dwarsplein. De man van Broken Brass die ben nog even zichzelf aan het settelen. Nou, dan kunnen wij het verhaal van Waldbeat nog wel even een mooi oormeidje. Voor de mensen die het beeld behouden, het is natuurlijk ook op radio. Let de poster even zien dat je hem Even in beeld brengen. 16 november met verschillende bands en solisten. Zullen we een beetje talig door de line-up van de bands, Willem? Ja, meestal alleen maar. Be As You Are, dat ken ik zelf. Want... Hier bovenaan, want volgens mij is dat ooit nog onderdeel van Big Apple, van die eigen productiebureau West, in de agency in de grijs verleden. Nou, een band die 15 jaar spelen heeft in verschillende samenstellingen, die op dit jaar, dat is wel leuk, met de verschillende samenstellingen op het podium komt weer. Hebben volle in voorprogramma's stond van Truckende Keks en de Dijk onder andere. Dan hebben we Sint Spoedies Act, oude Drachter Soul-formatie vanuit de midden jaren 60 actief, spelen nog steeds. Dan hebben we de Jerks, nou bekend onder de naam de Legendary Jerks, krijg het Frigging the Rigging Festival nog organiseerd. Ja, met Peter Frans, hè? Met Peter. Nou, Peter die kwam bij en Dikke Dennis. Ja, Peter die kwam bij mij in 82 in de studio om een demootje op te nemen in Drachten. En dat we in de tieken toen. En daar is eigenlijk van die tijd is nog steeds vol gas met Peter natuurlijk. Dus beleefd ik wel weer een heel energiek optreden te worden. En dan hebben we de All-Stars Band, de Local Heroes All-Stars Band. En dat is een formatie van verschillende muzikanten uit de Waarden. Onder andere de beginnende meesten van Briekenbeck, maar ik van de Niet en dat soort legendarische formaties. Dus dat beloofde ik een product te worden. Dus dat is, ja. Mooi feestje, man. Ja, we hadden er een hele producent in. Kan ik me voorstellen. En het is altijd heel mooi om het te organiseren. De reacties zijn altijd fantastisch. En de jongens zelf, dat is fantastisch. Een hoog reuniegehalte. Ja. Maar al de muzikanten onder elkaar en dergelijke. Ja, en natuurlijk is het begint de wet te torsken. Want ik kan maar zo beperkt ruimte. Maar ik wil al die bands in de Wolles live hebben. Maar het komt nog wel goed. Nou, dan is dit een enorme wachtlijst voor dit programma. Maar goed, het komt wel goed. Ja? Dan praten we dat ook. Ja, nee, absoluut. Ik wil ook heel graag. Want ik vind dit geweldig. Hartstikke leuk. 16 november, dames en heren. Iduna, Waldbeat, Local Heroes. De tent vol. Ik ben al... Kaartverkeer is los. VVD vast mijn naam Willem, om te voorkomen dat ze er net meer in kersten. Dankjewel. Maar erin hut en dus bij deze en best welkom en we praten daarna wel even weer. Er is een site, waar moet mensen gaan wijzen? www.wardbeat.nl. Succes. Facebook, Wardbeat Friesland. En de vorige editie weer uitverkocht. Dus... Net stinnen en erhinnen, maar net te laat met de kaarten dus. Ja, mooi hè? Dankjewel jongens, hartstikke mooi. Goed, ik ga weer naar de Broken Brass.
Oh ja, doet de beste persman, hè? Ja, soort. Nou ja, in Friesland. Want, nee. Is dit bandhumor of net? Ja, al kost ze nog een beetje uitzeiken. Dat doe ik nog goed. Is het nog steeds leuk, busken en dan rijden? Soms wel. Hoe vaak speel je met dit? Met pieken, dat je periodes heel druk gaan juist net? Of is het redelijk geleidelijk al in? Nou, ja, als het meeste gebeurt in de simmer, in het varen in de simmer. En nou hebben we het relatief rustig. Maar dan ben je vooral aan het schreeuwen en clubtour. Hebben we ook aan het varen die. En ja, dan lost het op die manier op. Maar ja, de festivals ben je vooral in het varen en de simmer. Naar je plaat dus? Naar je plaat. Ja, EP, naar je plan en naar je kant weer op. Ik ben heel benieuwd. Goed, en je begint ze hebben gewoon een verrassing er maar in horen. We krijgen wat bijzonders, hè? Ja, eigenlijk iets heel bijzonders. Ja. En ik denk dat een heel soort mensen dit wel kennen. Maar, Ja, maar ik hier de combinatie ook net helemaal van tevoren. En dat vond ik juist leuk, hoor. Er komt straks, dames en heren, een combinatie die je misschien net helemaal verwachten. De grap is, wij hier het oude een simmer in de buskop. En dan heb ik gewoon omlagen. En 3 weken later, maar meer ging nou net zitten natuurlijk. Nee. Zullen we lekker spelen? Ja, door. We beginnen mee? Hard Candy. Top down the binnen, Broken Bros Ensemble! Candy's walking on the dark side of the street. She finds Jimmy sleeping on the cold concrete. She takes a knife out of a raw trench coat. Surgical precision leaves a smile on his throat. Oh. Next thing you know, she's at the ranch motel. There she picks up a man she don't know very well. She makes him shiver, or makes him speak in tongues. Then stabs a knife through his liver and his lungs. And he kills for fun, yeah she does. Won't stop for no one at no cost. She's onto you and onto your friend. You're at the mercy of murder in hell. Oh sweet church or to pray for the souls that are lost on earth. He kneels down to talk to the good Lord Almighty. Gets up to find his daddy stabbed 20 times, yeah. And Kenny runs outside to find a fearful sight. It's Candy on her knees, in each hand a knife. Both arms sticking up to the sky above. Now you can't blame a girl for looking for some father's love. Skinny Kenny, he loses it. Wow, wow, he screams at this girl, what is this crazy shit? And he grabs her by the shoulders, only to forget those two gigantic knives way too close to his head. Candy's got it bad, yeah she does. She ain't gonna stop for no one at no cost. She's onto you and onto your friend. You're at the mercy of a murdering hands. Oh, sweet Father William watches from afar. He takes his 45 from behind the altar, pulls his robe together and he steps outside, and he puts a bullet right between Candy's eyes.
sweet, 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 sweet candy. Dames en heren, er mag gedanst worden hier. Ook de mensen thuis mogen op dit moment opstaan en dansen.
En français, oui, ok. On a une spéciale guest appearance aujourd'hui pour vous. De special guest. Nick Veenstra, comment ça va? Bonjour, bonjour. Dames en heren, we zijn onze special guest nu aan het zoeken. Waarschijnlijk zijn zij ook wat aan het zoeken. Stille hint. Ja, jongens. Maar, dit gaat wel helemaal op de manier zoals wij verwachten van dat soort heren in ieder geval. Dames en heren, wij zitten op... daar ben ik al. Ja, mooi. Jim Redder direct met mij. Jim Redder met mij. Broken Brown, yay! Wees wel. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Al ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Al ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in zijn neuken. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Of ben ik die kwijtraakt in... Hey, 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 ah! Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Al ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Godverdomme, hij zal mijn peuken ook zien. Al ben ik die kwijtraakt in zijn neuken misschien. Wauw. Hast u mijn peuken ook even zien? Ik weet het Aardlus en net lip, dames en heren, want die ben je te gast, Joert. En dat had alles te krijgen maar leert. Meestal net te interviewen. Ben je nog zo... Ben hij met mediatraining gewoon niet tussengekomen net? Nou, dat kan je me niet betalen. En we zijn gisteren nog even op stap geweest, dus we zijn wat brak.
Hij staat mijn peuken hoe zien van. Ik ook niet meer. Ah, dat meest niet. Ja, jong. Nou, dan moeten we even nergens anders naartoe. Ik vind het fantastisch dat je hem er bent. Ik hou ook van die. Hartstikke mooi. En op lied, doe je hem treien, noem ik eens net? Ja, met die gasten hier. Ja, mooie gasten, hè? Ja, ze zien er lekker uit. Ja. Jans kennen steeds niet. Nee, die kennen steeds niet praten. Hè? Nee. Nou, maar even hier roken. Ja. En een biertje. En ben je wel eens wat ijl of ben je er wat te oud voor nou? Daar ben je nooit oud voor, Willem. Nooit. Lied. Nee, wieke dames en heren. In Neushoorn. Dank u wel, dank u wel. Graag gedaan. Het was mijn grote eer, jongens. Nou, mooi hè? Ja, hoi. Oh, ja. Goh. Wat denk jij nou? Heb je mijn peuk nog gezien hier? Ik net. Wat een geweldige keerwerking. Na je weekend game op Liet. Want er zijn een aantal side projects, dames en heren. We hebben Marcel Smit bijvoorbeeld, Jan Holm en Leonard Ford. Daarvoor Esther de Jong bijvoorbeeld, met Wiebe Kaspers. Woeblijm Birds, helaas door griep golven in dat er net van kwam. Maar gelukkig hield wel de bloke een braas mee. Je zit dus in de bus en je toch, dat zou wel eens leuk zijn en dan gebeurt het ook nog. Nou ja, wij reden vooral Simmers een heel soort. En dan, dan zet ik hem wat op van 10 lien, van 20 lien. En ja, zij kwam dit een keer hier wat pilsjes op en zetten dit op. Nou, en toen kwam later die vraag van Liet. En hier was een nooit dacht van, goh, wat zou het wel? Wat kennen we het wel? Dat zou voor de gek, zullen we dat wel? Ja, is toch gek. Dus dat doen we. Ja, leuk man, hartstikke mooi. Goed man, ik vond het echt fantastisch klinken. Heerlijk, die swing, beuken en nou de studio in. Jazeker. Ja. Ja. Zin in? Zeker. Ja. Je bent ook wel echt een live band. Is dat leuk, dat studiowerk? Het studio is ook altijd wel heel leuk. Het is wel wat anders even, maar het is wel wel leuk om even nieuwe dingen te maken. Het gaat vaak over de vierkante millimeter. Hè? Weer over. Beetje zin in, plaat? Wat? Beetje zin in, nieuwe plaat? Met jou je? Ja. Met waar we liever hadden praten. Ja, nee, zeker. Heel veel zin in om het op te nemen. Ja, wordt Mooi avontuur. Ja, absoluut. Ik kan ook nog even naar de percussionist. Oh, en een rapper? Ja, leuk. Doe je nog meer bands of zit je alleen in Broken Brass? Nee, alleen met Broken Brass. Dat is lekker dit, hè? Ja, heerlijk. Ja. En heb jij er een beetje zin in, studiowerk straks? Ja, zeker. Ja. En Lied natuurlijk ook nog. Ja, freeze. Ken die het? Ja, van de bus natuurlijk. Hè? Ik ben zo... Nee, die ken je niet. Goed jongens, het was mij een waar genoeg. Ik wens je maar soort succes met een plaats. Tot de volgende keer wat mij betreft. Heel in principe Lied, dan treffen we elkaar weer. Ik ben er niet anders ook bij. En dan doe je hem net in, maar traaien noemen ze. Met die man Aardlus en net lip. Precies, ja, niet alles verklappen hoor. Ik bedoel, het moet wel geheim blijven. Oh, het moet ook geheim blijven. Mooi. Ik kan niks zijn. Ja. Dank u wel. Tot de volgende keer. Broken Brass uit Samen. En wat je night nice, dames en heren. Graag gedaan. Als het klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer Nonsson. Wijstra op wij. Hast u last van kalkontslag? Vervelend nou. Doe is kalkontslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoest geen zout bij te vullen en we letten in chinstelling aan een wetteronthudder de zoene mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus wilst al van die kalkontslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. Goeiedag! Wordt u ook wakker met gewrichtspijn? Ontdek dan nu de nieuwe Voltaren 1 Gel Extra Sterk. Voltaren 1 Gel Extra Sterk verlicht de pijn en remt ook de ontsteking. 1 keer aanbrengen per 12 uur. Voltaren. Bij wegen blijft een plezier. Voltaren 1 Gel is een geneesmiddel bij gewrichtspijn van knie of vingers. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Grutnijs. Meugen en Baars Miljouwert verhuist haar een beren speciaalzaak van Winkelpark de Centrale naar de mooiste locatie van Friesland. Daarom nou, onder mijn 9 november, grutte leegverkeer met kwartings ont wel 50% op alle bekende berenmerken als Auping en Tempoer. Alleen nog in uw vestiging in Ljouwert. Kom gauw del, want op is op. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Gert Kluk met het NOS Journaal. Turkije begint maandag met het terugsturen van IS'ers naar het land van herkomst, zegt minister van Binnenlandse Zaken Soylu.
Het zou gaan om een onbekend aantal mensen die Turkije afgelopen maand heeft opgepakt bij de inval in Noord-Syrië. Eerder zei Soylu al dat de IS'ers worden teruggestuurd, ook als hun paspoort is ingenomen. Hij wees daarbij onder meer op Nederland en het Verenigd Koninkrijk. Nederland weigert tot nu toe IS'ers terug te halen uit het gebied, omdat het er te gevaarlijk zou zijn. De Nederlandse regering wil dat IS-verdachten in de regio worden berecht. MH17-verdachte Vladimir Tsemach wil getuigen in het proces over het neerhalen van vlucht MH17. Dat zegt zijn advocaat. Tsemach was ten tijde van de MH17-ramp commandant van de luchtverdediging van de pro-Russische separatisten in Oost-Oekraïne. Eerder werd hij door de Oekraïnse geheime dienst ontvoerd en opgesloten, maar bij een gevangenenruil met Rusland kwam hij in september vrij. 2 Franse agenten moeten voor de rechter komen voor geweld tegen gele hesjes. Op 1 mei zou de ene agent een demonstrant zonder aanleiding een paar keer in het gezicht hebben geslagen. Het slachtoffer raakte licht gewond. De andere agent gooide een straatsteen naar betogers die langsliepen. Daarbij raakte niemand gewond. De gele hesjes begonnen een jaar geleden met hun demonstraties tegen het beleid van president Macron. De politie in Duitsland onderzoekt een misbruikzaak waarbij onder andere 2 vaders waarschijnlijk hun kinderen hebben geruild om ze te kunnen misbruiken. De zaak kwam aan het licht nadat bij een inval in een appartement in de buurt van Keulen grote hoeveelheden kinderporno werden gevonden. Het WK vrouwenhockey in 2022 wordt deels gespeeld in Nederland. Het eigenlijke gastland is Spanje, maar er zijn ook een paar wedstrijden gepland in Amstelveen. Het is voor het eerst dat een WK hockey in 2 landen wordt gehouden. Het weer, zon en stapelwolken. Het blijft vrijwel overal droog. Zo'n 9 graden is het vanmiddag. De komende dagen weinig verandering. Het blijft zo goed als droog, met alleen morgen kans op een bui. Verder zon, wolken en weer een graad of 9. Dit was het NOS Journaal. Aas is het tweede uur van Noorderwind Live. Onder andere optreden van het Billy Joel Experience. En dit alles en nog veel meer. Graag gedaan. Doe het dit jaar helemaal anders. Stel je eigen kerstpakket samen. Bij Yo-Cadeau in Heerenveen aan de Abe Lenstra Boulevard heb je keuze uit de nieuwste, originele en traditionele Friese geschenken. Voor je kerst- en relatiegeschenken ga je dus naar Yo-Cadeau. Meer weten? Yo-Cadeau met een y.nl. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 2 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl/zorg. De Consumentenbond bevestigt het. U merkt het. Aldi is de goedkoopste in huismerken. Bespaar tot 26% vergeleken met andere supermarkten. En om nog meer te besparen, elke week superscherpe acties. Nu Goudse kaas, jong of jong belegen, ruim 500 gram vanaf 2,99. En half om half gehakt, 500 gram van 2,69 voor €2. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we intussen met z'n allen verhuizen binnen van de grote televisiestudio hier naar de gewone vertrouwde Noorderwind studio. Want er al wat kabels omzetten worden, meestal met mij, maar het is hartstikke gezellig hier. Het druk, dan krijg je straks een prachtig optreden van verschillende artiesten. Kijk je vertellen, we beginnen aan ze eerst met de Billy Joel Experience. Maar eerst Johan Liest, want die mailde me iets vriend. Ja, ik ga eigenlijk weer wat leuks. Nou, ik zei, er moest even Del komen, maar Gerrit Breedler. Ja, en we zijn als Stichting Kunstwerf heel blij dat Gerrit Breedler met een heel groot ensemble komt. Want hij komt, ik moet even spieken op een briefje. Hij komt met Peter van der Zwaag, dus pianist, gitarist Peter Krakow en strijkkwartet Regina Forte. Ja, die ben fantastisch. Ja, dus de heel package zeg maar komt zondagmiddag naar Appelscha toe.
in stichting Olmen S. Dat is het vroegere sanatorium. Ik wist niet, midden in het bos. Dus helemaal een mooie locatie. En ze hebben daarbij Olmen S een prachtige theater hebben ze daar gekregen. En daar gaan we het doen. Dus mensen kunnen eerst dan een stukje wandelen in het bos. En daarna dit ziet. Bij ons koffie en een gezellig, geweldig concert met Gerrit Breedler. Dat is bijzonder. Ja, want Gerrit die past ook heel goed bij ons. Want Kunstwerf, Ostellingwerf, die doet tentoonstellingen, cultuur, muziek, film. Dus kortom, alles wat Gerrit doet, dat komt nou samen. Bij onze stichting, zo moet je het eigenlijk zien. Ja. Speelt hij alleen of neemt de meeste mij verder nog daarnaast? Hij heeft een soort volprogramma of is dit gewoon in een concert op zichzelf? Ja, het is een hele middagvullend programma. Dus dat wordt denk ik voor de luisteraars, mensen die Gerrit kennen, gewoon prachtig. Mooie ambiance en goed stukje geluid en licht en muziek, zeg maar. Ja, we vernuiveren je erop. Op dit tijd draaien we het een beetje zacht, maar we leven het helemaal even jaren. Gerrit Breedler, dit is nog een opname. We gaan met graag de gast in de studio, maar we laten even een stukje jaren. En wie liet je achter toen het jou overkwam? Een liefje misschien dat nooit iets meer vernam. Dan dat ene bericht dat ze telkens weer leest. Dat je het land steeds tot eer bent geweest. Of ben je... Gerrit Breedler, ja, had je me helemaal jaren willen. Nou ja, neem het nog maar eens even. Wanneer? Zondagmiddag om 2 uur in het Beatrixoord, dus Olmen S in Appelska. Ja. Kaarten te krijgen via te reserveren via kunstwerf.com. Ja. Eventueel het tipkantoor in Appelska. En aan de kassa, maar wel vol is vol. Ja. En dat is het. Maar... Ken je geen kaarten in de vafkeer? Reserveringen. Oh, reserveringen? Reserveringen. Via dus www.kunstwerf.com. Precies, via dezelfde site? Ja hoor, ja. Mooi mee daar wensen. Ja, dankjewel. Ja, kom goed. Tot de volgende keer. Dankjewel. Wordt hij al meer op het programma bij Steen of net? Nee, we zijn druk bezig. Dus als het zover is, mogen we vast een keer weer komen. Deal. Mails maar even. Bijvoorbeeld dank. Hartstikke mooi. Dankjewel. Jan Liest. Dames en heren, een appelskeer. Gerrit Breedler. En het brengt mij volstrekt logisch. Ik weet net hoe ik dit brechtje verzinnen mag. Bij Billy Joel. Nou, die speelt jong in Snits. Laten we daar maar eens mee beginnen. Dag meneer Joel. Dag. Ik krijg uit verschillende hoeken. Je hebt laatst gespeeld met de band, neem ik aan, ook hier in Leeuwarden. Ja, in Salenschaaf. En het grappige is, ik heb overal mijn tipgevers te zitten en dan krijg ik appjes en mailtjes. Je moet die Billy Joel, die moet je eens even uitnodigen. Nou, hij staat al op de agenda. Ja. Maar daar hebben mensen echt een hele fijne avond gehad. Ja, wij ook. Ja. Wij ook. Het was echt een te gekke avond. Het was echt super publiek. Het was lekker gevuld, fijne zaal. Nee, het was echt te gek. Ja, heel leuk. Je doet soms hele spannende dingen. Je bent live aan het streamen, zag ik. Ja, dat hebben we ook gedaan. Maar doe je dat nog of dat was gewoon een paar keer? Nee, dat hebben we 6 keer, niet een paar keer, 6 keer gedaan. Elke maand, de eerste 6 maanden van dit jaar. Ja. En daar is heel veel materiaal. Dat is allemaal nog op YouTube wel te zien. En ook op Facebook zetten we stukjes van die streams nog neer de komende tijd. Maar we zijn nu zoveel lekker live aan het spelen dat het niet meer nodig is. Dus 2 weken geleden in Leeuwarden, vanavond een Sneek. Ik ben Friesland aan het veroveren, joh. Ik ben ervoor. Nee, maar, mooie liedjes. Je vertolkt het ook fantastisch. Je hebt een geweldige muzikanten bij je. Stel even de band voor als je wilt. Ik ga de band voorstellen. Aan de gitaar heb ik Freek Volkers meegenomen voor je. Hey. De saxofonist is niet Freek Volkers. Oh. Hey. Robert Tuinhoff. Hey Robert! De drummer heet Danny de Lauw. Hey Danny! De bassist heet Marcello Briganti. Hey, Marcello! Ja, mooi. En achter de toetsen daar zit Dennis Servet. Jij bent gewoon Billy Joel vandaag. Zullen we het zo doen? Jullie gaan 4 nummers achter. Doe maar een mini-concert, kan mij het schelen. Want ik wil ook die appjes. Van, te gek dat je me... Dus was een beetje jaloers bij jou. Nee, ik bedoel het goed. Welke ga je mee beginnen? Ik ga met Just The Way You Are beginnen. We gaan beginnen met Just The Way You Are. En wil je die andere ook? Nee, dus cliffhanger. We houden mensen ongelooflijk in spanning. De Billy Joel Experience, dames en heren, live in Noorderwien. Try and please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you
anymore. I could not leave you. Times of trouble never could have come this far. I took the good times, I'll take the bad times, I'll take you just the way you are. Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. You'll always have my unspoken passion, although I might not seem to care. I don't want clever conversation, never want to work at all. I just want someone that I can talk to. I want you just the way you are. Need to know that you will always be the same old someone that I knew. What will it take till you believe in me? Way that I believe in you. I said I love you, that's forever. Yes, I promise from the heart. I couldn't love you any better. I love you just the way you are. Never want to work that hard. I just want someone that I can talk to. I want you just the way you are. Someone that I can talk to. I want you just the way you are.
Ja, dankjewel hè. Dankjewel. Ga niks aankondigen, ze cliffhanger, dan blijft het ook een cliffhanger. Oh ja joh? Ja hoor. Got a call from an old friend, we used to be real close. Said he couldn't go on the American way. Closed the shop, sold the house, bought a ticket to the West Coast. Now he gives I'm a stand-up routine in LA. I don't need you to worry for me, 'cause I'm alright. I don't want you to tell me it's time to come home. I don't care what you say anymore, this is my life. Go ahead with your own life, leave me alone. I never said you had to offer me a second chance. I never said I was a victim of circumstance. I still belong. Don't get me wrong. You can speak your mind, but not on my time. They will tell you you can't sleep alone in a strange place. Then they'll tell you you can't sleep with somebody else. Well, but sooner or later you sleep in your own space. Either way, it's okay, you wake up with yourself. I don't need you to worry for me, 'cause I'm alright. I don't want you to tell me it's time to come home. I don't care what you say anymore, this is my life. Go ahead with your own life, now leave me alone. I never said you had to offer me a second chance. I never said I was a victim of circumstance. I still belong. Don't get me wrong. You can speak your mind, but not on my time. I don't care what you say anymore, this is my life. Go ahead with your own life and leave me alone. Keep it to yourself, it's my life. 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 Ja, daar mag je best voor klappen hoor. Nou gaan we een heel dramatisch liedje doen. Dank jullie wel, dankjewel. Dankjewel. We gaan een heel dramatisch liedje doen. En dat begint met een shaker.
Ja, ik denk, ik zeg het in de aankondiging, dat is dan Shake een it, baby. hint, want ik zie dat hij het vergeet. Hij gaat nu op mij zitten wachten. Heb je je shaker niet bij je? Oh, dat is slim van je. Zonder shaker, dames en heren. We met as soulmates on Paris Island. We left as inmates from an asylum, and we were sharp as nails, and we were so gung-ho to lay down our lives. We came in spicy like tameless horses. We left in plastic as numbered courses, and we learned fast to travel late. Our arms were heavy, but our bellies were tight. We had no home front, we had no soft soap. They sent us Playboy and gave us bomb hope, and dug in deep and shot on sight, and prayed to Jesus Christ with all of our might. We had no cameras to shoot the landscape. We passed the hash pipe and played our doorstep, and it was dark, so dark and late night, and we held on to each other like brother to brother. We promised our mothers we'd write, and we would all go down together. We said we'd all go down together. Yes, we would all go down together. Remember Charlie, remember Baker. They left their childhood on every acre. And who was wrong?
Wauw. Ik zeg maar heel, ik zit wie de bedoeling dat ze de pianoman ook nog spelen, zo'n, maar de tijd is weer op. We hebben altijd ruzie met die klok, die smerige klok, hè? Ja, jullie hebben ruzie met de klok. Ja. Wat was dit fantastisch, dankjewel. Vond je hem fijn? Ja, ik vond hem echt heel mooi. Kom weer, alsjeblieft. Vanaf de Sneek, waar is Sneek? Van de Valkhotel. Ja. Er zijn nog kaarten, kom. Ja, dit wordt fantastisch. Er zijn nog kaarten, kom. En dan gewoon door spelen. Wat zijn de plannen? Ja, met de komende maanden. Plannen. We hebben lekker een toertje voor de boeg. En die loopt eigenlijk door tot 2021. Lekker. En er is elke maand wel 1, 2, 3 shows. Dus er is genoeg te zien. Tot de volgende keer. Goed zo. Dankjewel. Dames en heren, de Billy Joel Experience. Joel Experience. Bens, dankjewel. En wij gaan naar het Nijs. Gefeliciteerd met ons jubileum, schat. Op de volgende 25 jaar. Ik heb een kleinigheidje voor je, omdat ik zoveel van je hou. Och, Mark. Mijn hemel. Wauw. Ja, hè? Ach, lieverd, dat had je echt niet hoeven doen, hoor. Ach joh, het was gratis. Gespaard met mijn SO Extra's punten. Het nieuwe SO Extra's. Besteed je punten aan cadeaubonnen van jouw favoriete winkels en gebruik ze wanneer je wilt, waarvoor je wilt. Maar dat hoef je natuurlijk niet van de daken te schreeuwen. Kijk op soextras.nl. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Aanvogel-oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Aanvogel-oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Werk? Check. Huishouden? Check. Maar hoe staat je gezondheid ervoor? Ontdek het bij DA. Stress, bloeddruk, cholesterol en meer. Doe de DA gezondheidscheck in jouw DA-winkel. DA, voel je goed. Carpetride is 25 jaar en wie jarig is, trakteert. Met kortingen tot wel 25%. Op laminaat, PVC-vloeren, tapijt en vinyl. En ook op vloerkleden, raamdecoratie en traprenovatie. Carpetride, fris je interieur op. Voordeel? Check. Nu bij DA, New Care Multi met 15% korting. Het is Singles Day weekend bij BCC. Verwen jezelf en shop tot en met maandag heel veel producten met kortingen tot wel 30%. Kom snel naar de winkel of shop op bcc.nl. BCC, altijd een oplossing in huis. Zaterdag gaan we lekker de stad in. Want de nieuwe Skoda Citigo e-iV is 100% elektrisch. En door zijn compacte formaat kun je hem overal kwijt. Ga nu snel naar Hey, meneer, je moet er wel bij zeggen dat hij nu maar €199 per maand kost. Met private lease. En dat is echt iedereen elektrisch kan rijden. We zijn hier wel keihard aan het actie voeren, hè? Zeker, goed punt, klimaatkiddo. Maak je dan ook even af? Oké, ga dus nu naar skoda.nl. Skoda, simply clever. Het private leasebedrag is op basis van 5 jaar en 10.000 kilometer per jaar. Voor een nieuwe Skoda ga je vanzelfs naar Autoland van den Brug op Heerenveen. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Het Frieske Nijs bij Omroep Friesland. In de Willemshaven in Haas dreeuwt op het stuit een plosse olie op het wetter. Het gaat om een oppervlakte van ongeveer 100 bij 20 meter. Waar die olie bij komt, dat is net bekend. En het is ook nog niet duidelijk om wat voor soort olie het gaat. De bij meestersnaam voor onderzoek. Rijkswaterstaat verwacht het takomwieke uitslag en hoopt dan de veroorzaker achterhelje te kennen. Onnemer BDS uit Haas is inschakelen om de olie op te roemen. Een loodsondermeester P.J. Troelstra in Ljouwert gaat voor 6 maanden op het slot, had burgemeester Buma besletten. In die loods waard je dat dit hier een drugslaboratorium vond, maar daarin onder andere groenstoffen voor de productie van amfetamine. Het onderzoek van Omroep Friesland docht blikken dat Friese gemeenten dit hier al 2 keer zo volle drugspannen sletten ha, vergeleken met 2 jaar lien. En de meeste daarvan staan in de stad Ljouwert. Bij de jeugdzorg in Friesland is het blij dat het Riek ingrijpt omdat er nevens de inspectie van alles mis is. Lange wachtlisten, maatregels die het opleiden worden maar net uitgevoerd worden, terug personeelskrapte en BN die het volslijn vergeten worden. Bij de Friese jeugdzorg ben ze wies maar het kritische rapport van de inspectie, maar was ze vooral ook meer yield ha, zei de directeur Marianne Sino. Ja, want daar wordt al 5 jaar om gesproken dat de grootste wetswijziging ooit in 2015 tegelijk gepaard ging met meer dan €450 miljoen korting. Dus dat is nogal wat.
En we zien dat tevens de vraag om jeugdzorg met 15% is gestegen. Dus het spanningsveld en het knelpunt is inderdaad groot. Het wetenschap meet van de media op jouw manieren hoe volle CO2 uit de Frieske boeien komt. En dat wordt in het grut dien met een vliegtuig met daaronder apparatuur. Maar bij gelijk zeg maar een systeem dat de uitstoot de jouw kanten meter bereiken niet kan. Want het wetenschap wil net dat er twijfelen wordt aan de uitkomsten, zei projectleider Niek Bosma. We willen gewoon geen discussie om meetmethodes. We broeken gewoon alle fjouwer en die laten we onderling eiken we maar in elkaar. En op deze manier krijgen we de weerhiet rondom dat CO2 wil boven water. Dan het waar. De zin erbij, er zit een beetje wien en het is een graad als 10. Vannacht dan ieder kans op vroegstond groen. Morgen een broene loft, maar kans op een bui, maar de zinnen kan er bij komen. Het wordt morgen 9 graden en nachts is er weer kans op vroegstond groen. S'nachts is het droog en hebben we zinnen en dan wordt het 8 graden. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kookvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Je moet thuis zijn, want je wacht op een pakje. Maar je wil in het stadion zijn, met je maatjes. En shit! Ja! Je wil zo graag thuis zijn, als je kinderen van school komen. Hé jongens! Maar je moet overwerken. Alweer. Met de Ring Video Doorbel kan het allebei. Zie, hoor en spreek met wie er voor je deur staat. Waar je ook bent. Gewoon op je telefoon. Verkrijgbaar bij ring.com of de betere retailer. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kookvrij. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. Full LED koplampen, een digitale cockpit en keyless entry go. Het enige wat er nog niet in zit, dat ben jij. Maar met een voordeel tot wel €7.000 zal dat vast niet lang meer duren. Use it or lose it. Kijk nu op seat.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. En met een voordeel tot wel €7.000 stap jij nu ook in. Kijk nu op seat.nl. En welkom bij het vervolg van Noorderweer Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We begonnen mee Broken Brazos samen. Hier we Aard Lus en Ed Lipsap samen op visite. Billy Joel kwam hier al even del. Iris Kroes zit klaar achter de hart. Die had een prachtige EP uit en al je plan, de praten we aan heen hoor. Maar we beginnen eerst even een agenda ding, een evenement, 16 november namelijk. Is er toch wel iets bijzonders, want maar dames, ik zie hem eerst even introduceren. Doet hij en Anja? Had ik het nog goed? Ja, Anja. Ja, vergis me steeds in je naam. Da Capo, is dat nou gewoon een muziekvereniging van meidje of maak het oors benemen? Het is een harmonie, muziekvereniging. Ja, harmonie, muziekvereniging. Ja, klopt. Ja, maar de broeder van die vrienden ben er heel fanatiek op dat mij weg in braasbands is en wel harmonie en geen muziekvereniging. Maar zij kloppen het wel dus. Zij kloppen het. Ja, zit ik wel een heel soort verschil in hier. Ja, toch wel. Ja. Ja. Maar ja, in de aankondiging soms dan vergis je je wel eens. Dat gaat nooit te goed. Je mag iets leuks, vertel hem. 16 november. Ja. We hebben een concert en dat staat in het teken van natuur in Leeuwarden. De wildernis van Leeuwarden. En hoe ga je hem dat doen? Het is op 12 fronten is heel bijzonder. De muziek, want we spelen een bijzonder stuk van de Nieuwe Wildernis van Bob Zimmerman. Is gearrangeerd voor harmonie, speciaal voor u. Aan de andere kant worden er wel 100 foto's toond van natuurfotografen die alle keer foto's maken van natuur in Ljouwert. Dus in plaats van die film, doen er gewoon fotografen en foto's bij? Ja, dat klopt helemaal. Ja. Bijzonder, hoe ben je er zo op elkaar? Nou, eigenlijk een stukje maatschappelijke bewustwording. Dat we dachten van ja, de stad is geen natuur. En hoe kan je dat nou mooi combineren? Dus we hadden fotograaf een opdracht, Joon. Maak je een foto van de natuur in Ljouwert. In de stad Ljouwert. Nou, dat is natuurlijk heel zinstriedig. Maar er zijn hele mooie foto's uitgekomen. Nou, ik lees een Tietje Lindel op een landelijke televisie. Een prachtige documentaire serie, jongen. Hier in Nederland weer die maken van natuur in de stad. En dan komt erachter dat er foxen en net alleen nog rotten. We hebben het altijd nog haar en de moezen en de katten. Maar echt wildlife weer.
Ja, het is echt heel mooi. We hebben ontzettend veel prachtige foto's binnengekregen van planten, maar ook bijvoorbeeld van heel veel eenden en zwanen, ganzen. Echt heel verschillende beesten ook die in Leeuwarden leven. Zit er nog beesten bij die je net verwachten hier? Nou ja, we hebben ook wel beesten binnengekregen. Ik denk, oh, is dat Leeuwarden? Het is ook Leeuwarden, het Leeuwardenbos, hè? De koeien, de wilde beesten die daar leven. Ja. Ja, want stad associeer je terecht. Of nee, net terecht, maar we doen het vaak wel stad. Ja, dat is geen natuur. Maar daar lippert je nogal wat, hè? Met doen bijvoorbeeld. Ja, maar het gaat echt om een combinatie. En de natuur, het is meer de planten, de bjemmen, in de combinatie met het asfalt bijvoorbeeld en de stenen. Je mag de muziek dus helemaal omschreeuwen litten. Ja, precies. Wordt het dan een heel oor stuk of is het gewoon lichtjes aanpast? Het is gearrangeerd voor ons soort muziekinstrumenten. Het is oorspronkelijk geschreven voor symfonieorkest door Bob Zimmerman. Fantastische muziek trouwens. Ja, het is echt heel mooi. Heel sfeervol. Het heel goed hoor. Ja, je kan het er nog echt uithalen. En in opdracht van ons heeft Tom Zichterman er een arrangement van gemaakt. Geschikt voor harmonieorkest. Het is echt heel mooi. Wordt een prachtig concert. Ja, sfeermuziek, absoluut. Wanneer, hoe laat, kost het nog centen, dat soort zaken? Zeker. Oorweek zaterdag, 16 november, 8 uur de jongens in de Pelikaankerken. En het kost €10. Daar hou je net van omgeend lid, Nee, zeker niet. En het is echt de moeite waard om te komen kijken. Want mensen voor de volgende kaartjes reserveren of kepen? Het kan en op is op. Ja, zo simpel is het. Ja, hoeveel kinderen in? 350. Dat kan wel gauw eens. Ja, zeker. Dus kaartjes kunnen besteld worden. Je kunt altijd op internet kijken bij Harmonie, de Capo Leeuwarden. Kom je altijd op het goede adres waar je kaartjes kan bestellen. Succes. Dank u wel. Tot de volgende keer. Goed, de 16e, zet het in mijn agenda. Ik ren terug naar een dame. Dat ik altijd jaloers ben, maar dan had ze de Voice net in de won, maar dan zit ze weer op prachtige cruises. Dag hier is cruise, hoi. Een beetje hoi. Hoe zit dat? Hoeveel van het hier best voort eigenlijk? Want ik heb het gevoel dat het altijd voor het best, maar dat is net zo. Nee, dat is net zo. Ik denk dat ik ongeveer 6 tot 8 weken of zo voort ben. Maar ik heb nog een heel leuk nightje trouwens. Vertel. Want ik hier volgend jaar, want ik cruise eigenlijk altijd alleen nog maar in Europa. Maar volgend jaar ga ik naar Antarctica. Wauw. Buenos Aires, Chili, Zuid-Amerika en naar Hongkong en Japan en die kant nu. Wow. Dus dat vind ik wel echt superleuk dat ik vregen ben om die kant eens te doen. Ja. Wat hoort dat leven in? Is dat in een twakje spelen of saperdij? Hoe zit dat? Nee, dat is, er is verschillende soorten entertainment heeft daar aan boord, zeg maar. En ik ben dan vregen om mijn show in het theater te gaan. 2 in de week. Dus het is echt een super mooi theater met al je vette ledschermen erachter. En het is haast altijd is maar uitverkocht. Dat is best wel leuk. Ja, niks mis mee. Ja, want dat is in Nederland natuurlijk net altijd zo. Dus dat is eigenlijk best wel heel erg leuk. En ik speelde eigenlijk vooral eigen nummers En dat vind ik wel echt heel tof. Dat is wel tof. Ja, er is een band bij. En dat is best wel kwatte repetitietijd. Het is oorloerde repetitietijd om je hele show. Dus maar om alles te repeteren. Dus het is best wel hut even aan de slag. Maar dat is superleuk. Ja. Zit je het solo, maar ik ga met die oppraten. We plannen binnenkort iets met de band, want toen had een prachtig mooie EP-presentatie gewoon in Tusken. Klopt, ja, die wie verleden week vreed in Skans in de Griek. Ja, en volgens mij ook aan de versie, wie de officiële release. Klopt, ja, versie stond hier overal online. En ik heb hem, fysiek trouwens, hij stiet daar op de bar. Ik ken hem nou even net lid zien. Oh, dat aanbeleven. Ik ga hem maar bij me. Ja. Dus dat is wel leuk, want er zijn toch altijd wel mensen die nog fysieke cd's draaien. Want meestal dan heb je hem nog gedrukt, hè, waarom? En dan denk ik, ja, maar ja, verkepen ze hem wel. Meestal vind ik het toch wel leuk om nog iets mee te nemen. Of ze nou wol of net een cd spelen, hè. Wat is het verhaal van deze plaat? Ja, het verhaal van deze plaat is, ik ben al een paar jaar bezig met natuurlijk hele schreeuwen van nieuwe muziek. En ja, dit giet eigenlijk vooral de liefde, deze vestjes. Ik praat er nooit zo graag hoor. Daarom show ik er Die poppen zie ik nooit. Nou, mijn allereerste vestje ooit weer van, ik wil net jongen hoe de leefde en ik wil net dit en dit. Oh, serieus? Dus ik kom er een beetje op om, maar... Daarom heet ik No Fire, omdat de fire eigenlijk een beetje gone is. En de vestjes, het ene vestje. En het is best wel gevarieerd, want het is echt een power song, een beetje een dance song, een grappige song, een verhalende song en een hele emotionele song. En dat is eigenlijk precies wat ik heel erg leuk vind, juist die variatie in alle nummers. Lekker maar, nog steeds still going strong. Zit je net samen? Ik word natuurlijk, ik vreeg je. En dan gaan ze ook een in beeld, de plaat, maar absoluut en om daar natuurlijk even tevreden wordt live te spelen. Welke kies het waar? Het eerste nummer, dat gaat hoe loslitten en dat doet soms best wel zeer. Dat noemen we dat je Letting Go Takes Time. Okay, en daarna dus?
Daarna doe ik een Runaway. Ah, mooi. Ik let hem intussen even zien, dames en heren. Als je er beeld bij hebt en van de radio kijkt, zie je dat er een prachtig mooie zwart-wit foto op de voorkant zit. No Fire, maar wat computerachtige animatie er nog omheen. In ieder geval, de nieuwe plaat van Iris Kroes. Als je het al aan het wisten, dan weet je het nou. Hij is uit. Hij is live. Hier in Noorderwien. So here I am. It's just me without you. It happened so fast, and I wasn't prepared. I cover it up by smiling, but here's the real truth. I thought I was over you. I was there in my mind, but in my heart, letting go takes time. I'm almost done crying. I'm gonna get there soon, but right now, letting go takes time. Step by step, I'll figure this out and keep going. I'll try not to think, and I try not to feel. I'm working so hard to hide it, I just can't fight it. I thought I was over you. I was there in my mind, but in my heart, letting go takes time. I'm almost done crying. I'm gonna get there soon, but right now, letting go takes time. Please give me a sign. I struggle, I climb, and little by little, I'm healing inside. I thought I was over you. I was there in my mind, but in my heart, letting go takes time. Dank u wel. Dank u wel. Dit weer dus Letting Go Takes Time, een nummer van mijn nieuwe EP. En ik vind het wel echt even leuk om te vertellen dat ik dit nummer screun heb. Met Ellen Roy Scott, die het screun voor Celine Dion. En Henk Pol, en die komt direct uit jou. Dus dat vind ik wel echt heel erg leuk. Het volgende nummer ziet ik op mijn EP en dat heet Runaway. I could run around in circles, give you everything you need, hand over my heart, my soul, and build you certainty. Be there when the weight becomes too much for you to breathe. I can't make you choose for me. I can remedy your past regrets, fill up the holes you leave.
Be silent in the moments when it doesn't help to speak. Get you to the stars, the moon, to all you want to reach. I can't make you choose for me. Every time you try to run away, dear, thinking you can fix things on your own. If you only try to run away, dear, there is nothing left to call a home. In the end, you'll only be alone. Be alone. You know my arms could shelter you every night you sleep. I'll be there to pick you up the moment you fall in too deep. Be your balance on the wire, keep you on your feet. I can't make you choose for me. Every time you try to run away, dear, thinking you can fix things on your own. If you only try to run away, dear, there is nothing left to call a home. In the end, you'll only be alone. Be alone. Be alone. Be alone. Be alone. Dank u wel. Dank u wel. Wauw, elke keer die stem weer. Hoe lang is het alweer? Lien, boven net met haar Iris, maar toch elke keer die prachtige stem. Dorst er weer voor om die wat in vorm te horen? Of is dit natural? Jazeker. Nou, ik moet wel zeggen, ik zong heel vaak. Dus als ik in bed kom, dan begin ik heel vaak ook gewoon wat te zongen, zeg maar. Dus het is wel een soort van natuurlijk, maar ik onderhoud het zeker, ja. Oefeningen en alles en nog wat, ja. Mooie vestjes. En we gaan nog een datum prikken. Dan moet je echt hier met de hele band hebben. Maar dit week heel mooi. No Fire. Dus zij is al even een naam. Wist bij ons crew. Wist het voor meer komt. Dus er had een soort screw bijeenkomst in Friesland, maar ook in Spanje, hoor. Klopt, ja. Wat een luxe. Nou, daar ben ik eigenlijk begonnen bij al die songwriting camps. En dan is het meestal altijd, ja, we zijn naar LA West en weet ik veel wat. En klinkt altijd super populair. Maar ik heb echt lieke goed mooie vestjes in Friesland crewen. Toch wel, hè? Ja, maar ik ben begonnen in Spanje op zo'n songwriting camp. En dat was vooral heel erg leuk, omdat er alweer verschillende producers en zo in. Dus ik werd in een groep gezet met iemand die een hele oren kijkt op muziek dan ik. En zij leert wel een hele hoop. En dat vond ik wel echt heel erg leuk. En toch, zoveel camps het waren, heb ik fijne meestingfoon om mij te werken. En toen dacht ik, ja, maar ik ken jezelf in Friesland. Ik een huisje huren, mijn jacuzzi ter ontspanning. en wat wie het, 4 dagen of zo opsluiten zitten en mooie muziekmaatje mij zien aan. Ja, dat is wel echt heel erg fijn, want dan mis ik echt super focus. Dan is het net zo van, ik moet hem zo hoe naar huis, maar dan is ik mij ook horen en gewoon heel gezellig. Ja. Ah, mooi man. Nou, mooi album. We hebben het gelukkig heel draai bij de omroep. En is met die band nog op paard? Of had je het plan mee? Wat is de bedoeling? Nee, net zozeer. Ja. De bedoeling is dat, nou, het is vooral, we ben al heel erg mee online bezig. Want online is natuurlijk heel belangrijk nou. Ja. Dus ik heb een Spotify pluggen erop en weet ik veel wat. En ik heb natuurlijk wel concertjes en staan nog, maar ik ging in januari al op die World Cruise. Dus dat is ik... Hoe lang ben je voor? 12 maanden, januari en maart. Okay. Dus dat beperkt ik een beetje. Maar goed, dit stond al en dit was dan te gekke kans. Dus ik denk, dit mat ik wel echt waan. En, maar die crisis heb ik wel leuke concertjes. Dus ja, dat zijn wel leuke dingen. Maar dat is wel bij mij de harp, ja. Goed in de gang, want hier is echt nog in een hele andere context. Maar dat vertel ik toch wel, is begin december komt ze hier weer. En we plannen iets met de band. De Blue gewoon bovenop. Hamerin vindt het fantastisch, was dorst. Dorst het nog steeds dorst, want je geeft een prototype, energie en moeite in zitten. Klopt. You're still going strong, dank u wel. Ik doe mijn best. Dankjewel dat ik hier wezen kon. Best altijd welkom, dat wist. Iris Kroes, dames en heren. Ja, jou is een applaus. Ja. Maar ja, de tien in terug van Iris Kroes. Kom je samen bij een oren Iris te lonen. Ik kreeg van de week een mailtje van een collega. Zeg je dat dan? Hey, ik heb een fantastische zangeres. En die wil crowdfunding, die wil op tour, die wil de wereld veroveren. Ik zei, komt u maar.
dan moet ik zeggen, ik zeg steeds, maar ik zeg toch 1 keer en dan ga ik het daarna goed doen. Iris Zijlstra, maar je artiestennaam is net even anders, hè? Ja, Iris Artslis. En als je goed kijkt, dan zie je dat het Zijlstra achterstevoor is. En ik voelde me net heel erg blond, want ik heb de hele week dacht, en toen kwam er een ander en die zei tegen mij, het is omgekeerd. En toen viel het kwartje bij mij pas. Dus, Ja, dat gebeurt bij zal de leeftijd wel... Nee hoor, nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Ik ben ook niet zo heel intelligent, dus vandaar. Hey, stel je even voor, wie ben je? Nou, ik ben Iris Artslis. Ik woon sinds 12 jaar in Friesland. En sinds vorig jaar ben ik serieus met muziek aan de slag gegaan. En heb ik ontdekt dat ik zelf nummers kan schrijven in plaats van ook leuk zingen. Ja. Dus ik ben van start gegaan. Ik heb een businessplan geschreven. En afgelopen maandag ben ik begonnen... Businessplan? Ja, een businessplan. Ja, natuurlijk. Weten, waar wil je heen? Hoe wil je dat doen? Je bent een cultureel ondernemer. Zeker, ja. Okay. Als ik iets doe, dan doe ik het goed. Ja, nee, daar ben ik helemaal voor. Dus en ik vind iets, een plan hebben, weten hoe je iets wil gaan doen en hoe en waarmee en wanneer. Dus vandaar, ja. En afgelopen maandag is mijn crowdfunding gestart. Want ik wil graag volgend jaar mijn eerste EP uitbrengen. En daar timmeren we hard voor aan de weg. In de voetsporen van Iris Kroes. Ja, inderdaad. Straks crowdfunding, je gaat nog optreden het weekend. Maar ik zou zeggen, laat het eerst maar eens horen dan. Ja, ga ik doen. Dames en heren, we hebben een businessplan al net al laatst. Dan kom je samen maar in Noorderwind live op Vrede Beetje te lonen. Of op Snijder Monnetje, de Verhellingsjongen. Hoe heet het eerste nummer wat je gaat doen? Perfect As You Are. Dan ga ik weer. Iris. Artslis. Ja, zie je maar. Live in Noorderwind. To hide your scars. Stop comparing, you're unique. And don't be quiet now, just speak. 'Cause you shouldn't try so hard to be someone you're not, but just be you. Yes, you are braver than you think, and so much stronger than you see. 'Cause you are great, you are perfect, you are awesome in every way. I like your chains, you are worth it, I keep telling myself every day. 'Cause you are great, you are perfect, you are awesome in every way. I like your chains, you are worth it, I keep telling myself every day. A dream so big that you have a choice than to let everything go and take your chances, go have fun and don't get stopped by anyone, 'cause you shouldn't try so hard to be someone you're not, but just be you. Yes, you are braver than you think, so much stronger than you see. Oh, 'cause you are great, you
like your chains. You are worth it. I keep telling myself every day, 'cause you are great. You are perfect. You are awesome in every way. I like your chains. You are worth it. I keep telling myself every day. Just be who you are. You're meant to be you. Just be who you are. You're meant to be you. Yeah, yeah. Iris Artslis. Ja, ik leer snel. Ja, heel goed, heel goed. We krijgen straks eerst wat nieuws en dan doen we daarna jouw Twitter-nummer, krijg je nog. Dus, maar je zei, op een gegeven moment kreeg ik een soort brainwave, hier wil ik wat extra's mee doen. Ja. Maar het zingen, al heel vroeg begonnen? Ja, dat nooit niet gedaan. Op zo'n manier? Ja. Net zoals Iris Kroes wel, dus 's ochtends wakker en meteen zingen? Ja, altijd gewoon aan het zingen, overal. Ja. Hey, en dat nummer schrijven, doe je dat zelf of heb je daar ook schrijfkampen voor? Nee, dat doe ik alleen. Ik word geïnspireerd door van alles en nog wat. Ja. En ik hoor heel snel een melodie en daar ga ik dan op verder. En het begint met de melodie meestal bij jou? Ja, het begint altijd bij mij met de melodie. En dan er zijn ook mensen die moeten eerst een tekst hebben, maar... Nee. Ik heb laatst eerst een tekst geschreven en nu heb ik geen idee hoe ik daar in vredesnaam een melodie onder moet krijgen. Ja. Dat noem je schrijverstress. Ja. Goed, chill, pak een bakje koffie, komen we straks weer om. Ho, Martijn. Ik wil graag afsluiten, want ik weet een trucje. Ik kan de reclame erin toveren. Iris. Bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik lid ik bij de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die hebben 80 verzen. Maar ik opnames van nagelnijen Frieske bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek bestaat als een koers. Casa Enema. Van zon ontachten. Nou, wij erop bij Omroep Friesland. Hast u last van kalkonslag? Vervelend nou? Doe is kalkonslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in tegenstelling tot een wetteronthudder de zoen en mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was het al van die kalkonslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. Hond Bink was zwaar verwaarloosd toen we hem vonden. De dierenbescherming redt elk jaar tienduizenden dieren die onze zorg hard nodig hebben. Steun de dierenbescherming met €3 per bericht. SMS dier naar 4333. Van Tilburg past keurig en fleurig. Klassieke rokken en hippe toppen. Van Tilburg past jouw stijl. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Lot Lewin met het NOS Journaal. Minister Blok vindt het onacceptabel als Nederlandse IS'ers in Irak de doodstraf krijgen. Hij vindt dat IS'ers zwaar bestraft moeten worden, maar voegt eraan toe dat hij altijd en overal tegen de doodstraf is. Hij reageert daarmee op Kamerlid en VVD-partijgenoot Jessiel Gus, die eerder zei dat het acceptabel is als Nederlandse IS'ers ter dood worden veroordeeld. Die opmerking leidde tot oneenigheid in de coalitie. CDA en D66 lieten meteen weten dat ze het er niet mee eens zijn. En Blok zegt nu ook dat het kabinet niet achter de doodstraf staat.
De politie in Duitsland onderzoekt een misbruikzaak waarbij onder andere 2 vaders waarschijnlijk hun kinderen hebben geruild om ze te kunnen misbruiken. De zaak kwam aan het licht nadat bij een inval in een appartement in de buurt van Keulen grote hoeveelheden kinderporno werden gevonden. In totaal zitten 6 mannen vast die via chats beelden uitwisselden. In de chatgroep waar de porno werd gedeeld zouden 1800 leden zitten. In het oosten van Duitsland hebben zo'n 35 mijnwerkers urenlang onder de grond vastgezeten na een explosie. Inmiddels zijn ze allemaal bevrijd. Het is nog onduidelijk wat de explosie heeft veroorzaakt. 2 mijnwerkers raakten gewond, een van hen is er ernstig aan toe. En Nederland krijgt een nieuw internationaal logo. Het combineert 2 delen, de oranje letters NL en een tulp. Het kabinet wil met het logo duidelijker laten zien wat Nederland te bieden heeft. Volgens minister Kaag is een eenduidig internationaal logo positief voor de export en voor het aantrekken van investeerders en talent. Het nieuwe logo voor Nederland heeft €200.000 gekost en wordt in januari in gebruik genomen. Het weer, zon en stapelwolken, blijft vrijwel overal droog bij zo'n 9 graden. De komende dagen verandert er weinig, blijft zo goed als droog met alleen morgen kans op een bui. Verder zon, wolken en een graad of 9. Dit was het NOS Journaal. Asus, nog 1 uur het keer met Noorderwind live op deze Vretemiggie. Onder oren mij Maurice Mulderij, maar ook de Pendants zul je nog optreden en nog volle meer. Graag gedaan. Grutnijs. Meugen en Baarsmeljouwert verhuist haar een beren speciaalzaak van Winkelpark de Centrale naar de mooiste locatie van Friesland. Daarom nou, onder mijn 9 november, grutte leegverkeer met kwartings ont wel 50% op alle bekende berenmerken als Auping en Tempoer. Alleen in uw vestiging in Ljouwert. Kom gauw del, want op is op. Wauw, het is weer schitterend! Tot en met zondag bij Kruidvat alle Max Factor en Rimmel 1+1 gratis en kans op een echte diamant ter waarde van €3000. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Carpetride is 25 jaar en wie jarig is, trakteert. Met kortingen tot wel 25%. Op laminaat, PVC-vloeren, tapijt en vinyl. En ook op vloerkleden, raamdecoratie en traprenovatie. Carpetride, fris je interieur op. Oh, wat we ook nog hebben. Heel veel mooie lampen. Hanglampen, vloerlampen, wandlampen. Bureaulampen, tafellampen. Allemaal volgens de laatste trends. En met heel veel voordeel. Hoeveel dan? Tot wel 50%. Quantum, daar woon je beter van. Het is weer Vretemidje, maar het weekend vaart door. Maar Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live. Daar ben we op de achtergrond nog een beetje aan het soundchecken. Je maar lekker Troy, jongens, kom eens bij hem. Ja, dan moet nog even een lijncheck hier worden. En Geert Luisteraar zit je bij me. Die had 2 gasten mijn naam. Stel ze even voor. Ik heb Tineke Deelstra mijn naam, deelnemer van projectkoor van uw gospel event en uw artistieke brein Wilco Kloosterman. We kennen hem goed hier. Leuk dat je er maar lekker bij staan. Wat is de reclame voor mij? Wij maken reclame voor Gospel Event Lauwert. De 6e editie alweer. Het wordt steeds groter, het wordt steeds mooier en steeds meer mensen niet meedogen. Volgende week zaterdag, 16 november in de Wijngaard Stadskerk in Lauwert. Kom maar nog een keer op. Wat gaan we doen? Wat kunnen we verwachten? Een grut muziekspektakel. Ja, maar grut, maar alleen maar bands, koren of wat dan ook. Ja, een projectkoor bestaat uit zo'n 100 man. Plus het koor erbij. Dus ik denk dat we dan op 120 ongeveer zitten. 130. Dus een spektakel. Ja. Wat voor nummers kunnen we verwachten? Wat voor muziek? Nou, het is grotendeels gospel, maar het is ook wel toegankelijk. Ja, gospel is breed, hè? Ja, het is wel heel toegankelijk. Het is ook wat je van de popmuziek ik wil kennen. Ja. Lekker toegankelijk. Absoluut. Dus voor iedereen.
En dan zorg ik, en al de zwetdruppels bij Wilco al. Maar die maakt dat als dirigent wat uitvieren. Ja, dat is het is een hele klus. Het ben er inderdaad dat is een klusje, hè? 130 zangers en een band erbij. Dus, maar ontzettend leuk om te doen. Is dat in een geheel of hast het dan over verschillende koren? Nou, het is dus het gospelkoor Dion Christian Singers. Die bestaat uit 30 leden en een begeleidingsband. En daar hebben we het projectkoor bij. En dat ben 100 leden. En het is wel zo, ik behandel ze als 2 losse koren van mijn koor. Maar ze zongen together. Dat betekent dat ik grotendeels dubbelkorige arrangementen kunnen hebben. Dus het is net zo dat beide koren steeds hetzelfde zongen. Dat vind ik net zo'n uitdaging om 130 hetzelfde te zongen. Dus ja, daar kiest hij lekker als arrangeur en muzikaal leider lekker in uitleven. Ja, maar wat wordt gebeuren dus? Want je bent maar even met de waanden dus. Ja, we zijn met Dion Christian Singers zelf binnen we voor december al begonnen. We hebben onder het begin van dit seizoen hebben we een studiedag gehouden, een repetitiedag. Dan ben we onder leiding van 3 verschillende dirigenten de hele dag in groepen ondergaan. We hebben sectierepetities gehouden. We hebben in inhuurd om ons geluidsapparatuur en de geluidstechnicus om dat op een hoger niveau te krijgen. We hebben Anke Belsma inhuurd voor een stukje podiumpresentatie. En het projectkoor is nu juni repeteren ze voor de 4e keer, in totaal 5 keer. En dan moeten ze nu nog noemers instuderen. Oh, dat is behoorlijk heftig. Ja, absoluut. Maar lekker oefenen of best wel meer organiserend? Nee, oefen je en ja, teksten leren, melodieën instuderen. Ja, wat scheelt dat het leuke muziek is. Ja, maar zo'n grote groep. En dan, ja, meisje al, maar toch ook weer in twaan. Dat klinkt dus heel complex. Ja, komt dat zien, zoek ze. En dan nog samenspel nog mee zo'n band. Ja, maakt het extra leuk. En Wilco die schakelt de hele tijd heen en weer. Dat is heel bijzonder, absoluut. Dikke show! Ja, het is hartstikke mooi. Ja, en het repeteren is ik machtig mooi. Als er maar die verschillende groepen bezig bent op zo'n jonne. Dat is inspirerend. En we zijn jongens, wachten beginnen. We zijn al van 11 uur weer klaar. Dus ja, voordat dat al je wat op gong haast. Ja, voordat alles een beetje klaar is. Maar ik voordat iedereen te plak stiet en dat soort dingen. Hè. Goed 100 man te plak zetten, dat is wel even wat. En voordat iedereen een beetje mooi te plak stiet, dat is ik wel denken. Daar vooral voor die dat regelen. Ja. Maar dat is een mooi wat. Ja. Bestaande nummers, Wilco, die hem door? Ja, het zijn bestaande nummers. Ik ga ze wel al jezelf bewerken en arrangeert. Maar het is bestaand repertoire en dat varieert, wat Tineke al zei, van hedendaagse gospel tot traditionals, negro spirituals, alles zit erin. Ja. Oh, dat is een grote swingende show. Absoluut, ja, spetterend. Mooi omkleid al hier een beetje? Ja, dresscode of net? Ja, zeker. Ja. Ben heel benieuwd. Goed, wanneer, waar, hoe hard? Wanneer? Volgende week zaterdag 16 november, jongens, 8 uur in Lauwert, Stadskerk, De Wijngaard. Ja. Kaartjes krijgen aan de kassa, maar het leeft ik nog reserveren via uw website. Ja, dan hebben we even zicht erop, hè, van tevoren. Wie ze zegt, we zitten op 350 kaarten, dus iets zo moois wat. Ja. Maar www.dionchristiansingers.nl, dan is het altijd welkom voor de reservering. Dus het wordt hartstikke mooi. En volgende week zaterdag, dan gaat het gebeuren. Het gaat gebeuren, hartstikke mooi. Is dit eerlijks? Ja, dit is de 6e editie. Ja. Vorig jaar hebben we groot uitpakt, weer de 5e editie. Toen hebben we onze band ik aanvuld met een strijkquintet. Okay. Heel bijzonder, symfonisch karakter aan gospel. Nou, die combinatie had Wilco perfect uitvierd. Of betocht en wij had uitvierd met elkaar. Dit is de 6e, ja, en dat erop om Sander. Dus daar gaan we voor. 130 man, zo dat je past, of maar we dan naar de Orde Studio? Wij moeten eens even met elkaar praten. Dankjewel, succes! Hartstikke fijn. Leuk dat we er winnen, dankjewel. Goed. Ja, van gospel naar Chanticoor en van Chanticoor naar Pendants is maar een heel iets stapje, hè? Ja, wist. Dag meneer Rijtsma. Ha, goeie Willem. Ja. Goed om die wat te zien. Ik verdwien altijd. Ja, ik ben ook aan het krimpen. Dat heb ik net Jordan. Hoe is het met je? Poel best. Ja. Lekker spelen? Lekker spelen, ja. Wie binnen nou de mijn IEP? Ja, maar die game in december presenteren even. Ja, 14e dan spelen we in Neushoorn. Ah, uw eerste. Ja, maar is hij al klaar? Hier is al klaar, ja. Ja, we hadden de laatste mixen door we A en daarna was het drukt. Stel in de band voor. Daar is dit Tjerk op gitaar. Dat is Anne-Martin Corré. Oh, dat is mijn bas. Dat is Anne-Martin Corré op de drums. En dit is Pieter. En dit is Pieter. Ze spelen Independence en de komende uren nog te gast. We praten straks nog wel even. Eerst een lekker nummer. Welke game doen we aan? We spelen Moonshine, de titel van uw EP. Ik ben er altijd voor. Live in Orde, Pendants! We used to play outside, let our imagination free. What are your plans tonight? Missed opportunity. Where is my head at any given moment? Where is my head if not right here? We used to play outside, but now all I seem to think is you never
was advertised, never get what was advertised. You never get what was advertised, never get what was advertised. We used to live our lives, bottling up our sanity. We used to feel alive, but now we pay big money for our fantasy. Where is my head at any given moment? Where is my head if not right here? We used to live our lives, but now it seems to me that you will never get what was advertised, never get what was advertised. You never get what was advertised, never get. Why are you so surprised? I've got to have my I've got to have my moonshine. My moonshine. You never get one. You never get one. You never get one. Oh, you never get one. Oh, you never get one. You never get one. You never get one. You never get one. De gekke band Pendants, ga ze graag te gast. Gelukkig net voor de eerste keer. Maar voor de Safvolste kan ik er al ondertussen bij zetten. December dus naar je plaat, Moonshine. Ja. Ben je van die moonshines? Ben je van die drankmandjes? Ja, de drank slaan we dit keer oer, maar het is wel hetzelfde principe. Ja, wees, nee, Moonshine, de dingen die stoel in holle haast, die dik in mijn holle haast. Ik ben normaal altijd heel rustig, dat wist ik. Ik ben een rustige persoonlijkheid. Maar er is een prachtig drok om ons heen en we brouwen er al iets eigens van. En dat is eigenlijk Moonshine. Wanneer is die precies, die presentatie? De presentatie is de 14e december in Neushoorn. Ik bedoel die gewoon vrij. Neushoorn in ieder geval. Ik stuur je mee voor, jongens, want ik ga de volgende gast. Jim komt er straks weer om. Moonshine dus, plaat, straks wel... ja, natuurlijk op alle mogelijke manieren moeten krijgen. Dick van Altena, ik ga hem altijd graag te gast, dames en heren. Ik roep hem er even bij. Ik weet niet of de microfoon goed staat, maar dan moet je het maar even aangeven. Doe de effecten even een beetje aan de kant. Oh, we gaan net in. Oh, ik ben mooi met de werkers bij. Dick, hoe is het met jou? Het gaat heel goed. Dat is mooi. Ja, geweldig. Druk met natuurlijk nog steeds liedjes schrijven? Ja, liedjes schrijven, dat komt er bijna niet meer van door de vele optredens. Ik speel dit jaar... Zit je zo vol? Ja, ik speel dit jaar 150 keer. Dat is, 150 keer? Dat is niet te geloven. Dat is niet te geloven. Ik weet niet waar ik de tijd vandaan haal, maar het is ongelooflijk. En de meest mooie dingen, dan sta je weer op een herdenking van Market Garden. En dan sta je weer in de Schouwburg. En dan sta je weer voor in een blinde instituut te zingen. En het is allemaal geweldig. Ja. Prachtig man. Engelstalig, maar lately ook in het Nederlands? Ja, mijn vierde Nederlandstalige album in de 42 jaar. Late Lente. Late Lente, de opvolger van November Wind. Dat heeft heel goed gedaan. Liedjes die zijn blijven hangen en liedjes speel ik nog steeds. En Late Lente staan ook weer nummers op die ik lekker mee kan nemen in het land. Wat ik leuk vind, je draait al heel lang mee. En dan zie ik een post van jou dat je een clip hebt op YouTube. En je scoort enorm veel views ook gewoon, hè? Ja, en vooral het liedje Die Arm om Mijn Schouder van November Wind. Dat gaat... Ja, anderen lachen daarom, die hebben miljoenen views. Maar ik ben hartstikke tevreden met over de 300.000. Dat vind ik heel veel, hoor. Dat is geweldig, man. Ja. Dat zijn een hoop mensen die ga je niet uitnodigen op je verjaardag.
Nee, dat is ook de reden waarom ik geen verjaardag meer hou. Nee. Maar wel veel speelgeluk. Hartstikke mooi. Je hebt van alles uit. Nou, die plaat dus later lente natuurlijk. Maar ik heb je ook gevraagd om vooral weer op te treden. Met die prachtige stem van je. Mooie muziek. Dus ja, de studio is van jou. Met welke begin je? Ik begin met de single die op dit moment loopt. Die heet De Speelman. En de andere liedjes wijzen zich vanzelf. Ik ben blij dat je er bent. Dick van Altena, dames en heren. Live in Noorderwien. Zing de wind in je haren met een diepe zucht. Ook ik doe niet wat de politiek niet doet, maar zeg alleen hoe het eigenlijk niet moet. Want een speelman speelt van lieverlee, daar waar het uitkomt het spelletje mee. Ik ben de speelman, kleur je wereld zwart. Wat tranen vallen, huil ik even hard. Maar als je lacht, speel ik jou de blauwe lucht. Zing de wind in je haren met een diepe zucht. Een moeder vraagt wat het toch aan scheelt, een meisje wacht tot hij een kusje steelt. Een narcist wil dat zijn ego wordt gestreeld. En een speelman speelt. Zing de wind in je haren met een diepe zucht. Ik ben de speelman, kleur je wereld zwart. Waar tranen vallen, huil ik even hard. Maar als je lacht, speel ik jou de blauwe lucht. Zing de wind een diepe zucht. Ja, als je lacht, speel ik jou de blauwe lucht. Zing de wind in je haren met een diepe zucht. Dankjewel. Dankjewel. Sommige liedjes die moet je aankondigen. Maar dit liedje spreekt voor zich. Mama zag me komen, had de auto al herkend. Dan stap ik in haar wereld, weer als grote kleine vent. Het cadeautje was de reden, haar glimlach de beloning. Het is al cadeau genoeg dat je er bent. Mama was goed vandaag, het eten smaakt haar goed vandaag. Ze voelt zich er al ietsje beter thuis. Praten over het cadeau en over papa en zo. Ze vroeg alleen nog wel, wanneer mag ik naar huis? Mama zwaait van boven, ik zwaai terug en ze zwaait weer. Het is raar, maar elke keer voelt als de laatste keer. De dagen worden langer, de herinnering
Mama was goed vandaag, het eten smaakt haar goed vandaag. Ze voelt zich er al ietsje beter thuis. Praten over het cadeau en over papa en zo. Ze vroeg alleen nog wel, wanneer mag ik naar huis? Praten over het cadeau en over papa en zo. Ze vroeg alleen nog wel, wanneer mag ik naar huis? Dank u wel. Vlak voor het weekend tijd voor een liefdesliedje. Ik hoor de stilte en voel je adem dan tussen niets en niemendal. Zie ik een traan en je vraagt me hoe lang mijn liefde voor jou duren zal. Als rivieren niet meer stromen, de zon niet meer schijnt in het blauw, er geen vogel meer zingt in de bomen, dan hou ik niet meer van jou. Dus staat de zon straks weer aan de hemel, zie je zilver in ochtenddauw en hoor je de vogels, dan weet je dat ik nog steeds van je hou. Als rivieren niet meer stromen, de zon niet meer schijnt in het blauw, er geen vogel meer zingt in de bomen, dan hou ik niet meer van jou. Als rivieren niet meer stromen, dan hou ik niet meer van jou. Dan hou ik niet meer van jou. Dankjewel. Dick van Altena, wat hebben we hem graag te gast. Kom deze kant maar even op, dan kan de volgende artiest alweer achter de microfoon gaan staan. Dick, moet ik zeggen, Late Lente. Hoe zou je dat album zelf willen? Zijn het nieuwe liedjes of oude liedjes? Nou, het zijn 10 nieuwe liedjes en 2 liedjes die ik voor anderen heb geschreven, maar die ik lekker teruggeleend heb. Dat mag dan ook? Ja, dat mag. Je hoeft geen toestemming dan te vragen, hoop ik? Nou, ik doe het altijd wel. Serieus? Ja, ik heb een liedje voor iemand anders geschreven en mag ik hem ook doen? Ja, dat mag dan. Ja.
Maar veel en nog eens veel spelen dus. 150 in het jaar. 150 keer. En, we hebben 2 theatershows. De Back to the Country Show. Dat zijn allemaal covers met de band Savannah. En met een klein deel van die band hebben we een eigen theatershowtje. We komen naar Drachten. Dat duurt nog een jaartje. Maar met mijn eigen quintet. Met dit soort liedjes allemaal. Dan verplicht ik je om hier te komen. Met het quintet. Met het quintet. Ja. Doen we heel graag. Bij deze welkom. Dankjewel. Dick van Altena, dames en heren. Ja! En ik geef naar het jonge talent Iris Artsiel. Ja? Nee, helaas. Artslis. Artslis. Dit wordt hem net, joh. Maar jij bent met de crowdfunding bezig. Ja, klopt. Ja, afgelopen maandag ben ik begonnen. Ik wil graag €8.000 ophalen om volgend jaar mijn EP uit te kunnen brengen. Ja. En je gaat nu laten horen waarom dat is. Fantastische zangeres, dames. Live in Noorderwien. He will show his solution.
Als er nog meer in het laatste jaar horen, maar nu eerst het nice. Nein, auch wir gehen nicht nach Düsseldorf mit Weihnacht. Tuincentrum De Boet in Hoogwoud heeft een sfeervolle en unieke kerstcadeaushow. Boordevol inspiratie voor de komende gezellige maanden. Hip en trendy of juist traditioneel en klassiek. Tot kerst vrijdag koopavond en elke zondag open. Kijk op www.deboet.nl voor alle informatie. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Switch naar de nieuwe Renault Zoe. De elektrische auto die bij publieke laadpalen tot 6 keer sneller laadt. Als je dit jaar nog switcht, profiteer je van slechts 4% bijtelling. Wanneer switch jij naar de nieuwe Renault Zoe? Meer informatie op Renault.nl. Jouw regionale omroepen luister je nu via DAB+. Dus ook Omroep Friesland. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als we met Noorderwien live nog een liedje horen te keer. Maar hoe is het nice uit de provincie met Dieter Seijers? In Friesland lijkt een goede basis voor een betere gearwerking op het meet van de jeugdzorg. Dat schreeuwt wethouder Hilde Tjeerdema van Ljouwert in een brief van alle Friese gemeenten. Ze reageert ermee op een rapport van de inspecties Zonnezorg en Jeugd en Justitie en Veiligers. Die ben heel kritisch over hoe het nou gaat in de jeugdzorg. De wachtlisten zijn te lang en de werkdruk is groot. De minister wil dat er meer regionaal gearwerken wordt. Volgens wethouder Tjeerdema is dat in Friesland goed mogelijk. De minister wil nog meer maatregels nemen, maar hoe dat alle voor Friesland uitpakt, dat is nou nog net duidelijk, zei Tjeerdema. De provincie en de Rijkswettensteer doen komende tijd die testen met de brege Burgermerdaam in Burgum. Alle onderdelen worden besjoen en beoordeeld. De nieuwe brege hier de orronetiet geregeld meleur en er wordt werken aan een oplossing. Die testen van die binnen tussen 8 uur maas en 4 uur middags. En het kan gebeuren dat de brege in die tijd wat vaker of wat langer iepenstjit als normaal. In de Willemshaven in Haasdrut op het Stuiten plassen olie op het water. Het gaat om een oppervlakte van ongeveer 100 bij 20 meter. Wat die olie komt is nog net bekend. En het is ook nog net duidelijk om wat voor soort olie het gaat. De meesters nam voor onderzoek. Rijkswettensteer verwacht het tak om uitslag en hoopt dan ook de veroorzaker te achterhalen. Onnemer BDS uit Haas is inschakelen om de olie op te rommen. Een loods van de meester P.J. Troelstrawai in Ljouwert gaat voor 6 mannen op het slot, had burgemeester Buma besletten. In die loods waard dit hier een drugslaboratorium voen, maar daarin onder oren groenstoffen voor de productie van amfetamine. Uit onderzoek van Omroep Friesland docht blikken dat Friese gemeenten dit jaar al 2 keer zo volle drugspanden sletten ha in vergelijking met 2 jaar lien. De meeste daarvan staan in de stad Ljouwert. Dan het waar, de zinnen erbij, er zit een beetje wind, het is een graad of 10 en vannacht is de kans op frost onder groen. Morgen een beroene loft, mooi kans op een bui, maar er is ook zinnen, het wordt 9 graden. En nachts is weer frost onder groen, snijden is het droog en hebben we zinnen, dan wordt het 8 graden. Eindelijk hebben we een percent een uur, maar wat nou? Hebben we jou een lijfrentepolis die het oorint? Dan kun je jou echt terugden bij Vermogensbeheer Friesland. Kom langs of skiljuus. Sjug op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Buurkracht is initiatief nemen, doen. Niet wachten, gewoon actie, toch? Ja,
dat je een paar drempels in de straat hebt bijvoorbeeld. Dat er minder hard gereden wordt. Ik zou een speeltuin nog wel heel leuk vinden bij ons in de buurt. Ook aan de slag met jouw buurt? Ga naar buurkracht.nl. En welkom bij het laatste Jelle alweer van Orenwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we tussen weer een heel soort drukte binnen kregen hebben bij een excursie. Let je met me jaren! Dus als je hem de radio voor als je mij beeld, dan is het nog van maar wat denk ik dat het hartstikke gezellig gaat. Ik ga weer naar de band Pendants, ben met hun treien. Ooit won ze de kleine prijs van Friesland. Die naam is ook al 10 keer verloren, want het weer de liedste prijs van Snits ooit. Maar goed, ik ben oud, begint helemaal in hoe vroeger. Maar we net hebben met leuke jonge mensen, met fantastische muziek, had ik graag de gast. Even hoe die plaat, de eerste inderdaad. Ja, is het net zo? Nee! Nee, we hadden wel singles uitgebracht, maar we hadden eigenlijk nooit genoeg materiaal. Dus we brengen echt een plaatje uit, want het is een EP vanzelfs. Het is net een full length nog. Size-nummers? Size-nummers, ja. Ja, dat is weer zo'n hebben we. Ja, ik ben zelf ook wel eens in de war. Zo'n nummers, ja. We hebben hem opname? Thuis, zelfs, ja. En ik all mixed en masteren? Mixen wel, masteren litten we ervan. Ja, dus even voor de radio vriendelijk meidje, wist er alles van. Dan haast, ja, dan haast al. Maar even de saus gooien. Ja, daar haast een specialist van nodig. Hoe heb je het oorpakt met deze plaat? Ik bedoel, ben er dan wel nummers die al lang op de plank liggen, of hem speciaal voor deze EP's kunnen? Nou, we hadden de vorige keer weer winnen, we met Fjouwen. En we zijn van ja, we komen eens in trein tro. We al een stap in, zeg maar. En toen zijn we van ja, we willen eigenlijk ook wel wat oors. Ja, er zitten wel wat roege randjes aan. We zijn van wie door een paar nummers er we wat hutter bij spelen. En ja, die hebben we dus. Dus zijn van ja, we komen die oude nummers let weer aan en we doen wat nice. Ik ben er altijd voor. Hoe heet het? Welke game nou dan? We spelen No Nothing to Fear. Is de eerste single in feite. Altijd welkom. Pendants, live in Orenwien. They're trying to make you read all the books until your eyes bleed. Now there's nothing left but color, just color. There's nothing to fear tonight. There's nothing to fear, alright. There's nowhere to run to, nowhere to hide. There's nothing to fear tonight. Tonight. They're lying, they're watching you. You're not buying a thing they make you read through. 'Cause in your eyes there's no black and white, just color. There's nothing to fear tonight. There's nothing to fear, alright. There's nowhere to run to, nowhere to hide. There's nothing to fear tonight. Tonight. There's nothing to fear tonight. There's nothing to fear, alright. There's nowhere to run to, nowhere to hide. There's nothing to fear tonight.
tonight. There's nothing to feel alright. There's nowhere to run to, nowhere to hide. There's nothing to fear tonight. Pendants, dames en heren. Straks zullen ze nog 2 nummers doen. Te gek jongens, klinkt lekker, hartstikke mooi. We praten nog even en dan gaan we naar de vleugel. Want er zit een meneer heel ongeduldig te wijzen. Die wil lekker spelen. Maurice Hitti, maar eerst nog even naar Iris staan. Want die wie kreeg vanwege haar actie natuurlijk. Maar zal ik nog optreden? Waar zullen we mee beginnen? Je live optreden morgen? Of wil je toch nog even reclame maken voor je crowdfund actie? Nou, uiteraard allebei wel. Ja, mocht je nou denken, ik vind het geweldig klinken, ik wil je helpen. Dan kan je naar mijn website www.irisartslis.com of je gaat naar de website van Voor de Kunst en dan zoek je op Iris. En dan kan je mij helpen en steunen. Ja. Heel vaak bij dit soort acties is het als je heel veel geeft, dan krijg je of een huisconcert of je gaat een half jaar op een cruise, weet ik veel. Ik zit ouder, maar wat doe jij als tegenprestatie? Nou, als je €25 doneert, dan kan je mijn EP krijgen van volgend jaar. Maar inderdaad, ik heb ook voor €500 huiskamerconcert sessie erin zitten. Dus van alles wat zit erbij. Ja. Succes en tot de volgende keer. Ja, dankjewel. Nou vergeet je dat van morgen. Oh, zoals wel. Ja. Ja, geeft niet. Ze kan bij me. Ik ga morgen leuk optreden. Was dat nog even neer, maar ik zie een keer beloven en ik doe dat en ik vier. Nou, ik zei al dat ik het zou vergeten. Ja, dus morgen wordt voorspelbaar. Ja. Morgen heb ik een tuinconcert bij ons in de tuin in Gorredijk, Prieel 21. Geen entree. Je kan zo even aankomen waaien. Dus iedereen is welkom. Prieel 21, de Gedik. Juist. Maak geen project aan op Facebook hoor, kan ik je aanraden. Nou, het is al gedaan. Ja, stel. Laat project X beginnen. Ja, nee, doe maar niet. Maar ze spelen wel fantastisch. En dan is in ieder geval haar live mijn match. Dankjewel, Iris. Ja, graag gedaan. Ik ga naar die Bormanta. Douwe Bakker, hè? Ja, Douwe Bakker, dat klopt. Uit Hurregriep. Uit Hurregriep, ja wist. En dan hebben we vriend Wiek al wat doen. Maar ik zei het je niet, man, kom maar eens even weg. Maar dan komt nog even een mooie reclame van mij. Wijmai van der Werf had eigenlijk een heel bijzonder feest hè? Ja, dat klopt zeker. Wijmai van der Werf aanhouden is de grote onjager van een mooi feest in Hurregriep. Het popfestival Swing in Hurregriep. En ze zullen zelf spelen. En ze hebben wat te vieren, want ze hebben een tweede nieuwe cd. Een Frieske cd. Ja, prachtige cd trouwens. Maar in Jonken hebben we nog 2 prachtige acts. Die ik beiden wat te vieren ha. Nee, Wijmai van der Werf. Nu begint de kast. Die begint 30 hier. He, dus dat is ik net zomaar wat. Maar die komen dus ik heel dan in de griep. Of heel dal. Ze zijn je vlakbij natuurlijk. Hè, vanuit de wedstrijd. Ja, maar net al hè? Nou, ze komen op fiets. Ja. Maar in ieder geval is het zo dat die komen mooi 2 sets spelen van 3 kwartier. Okay. En dan horen ze alweer wat tolven naar de Beatles sessions. Die zullen de zaak afsluiten. Ik het te gekke bent. Ja, fantastisch. En die heb ik eigenlijk wat te vieren. Want 50 jaar in is Abbey Road uitkwam. Ja. En zij zal ik naar Liverpool om daar te spelen. Ja. Dus we hebben 3 hele mooie Friese acts voor een mooie prijs in een fantastisch mooie locatie in Hurregriep. Masculin, hè? Ja, het masculin. Wees op een hele mooie intieme sfeer. Dus deze 3 acts volgekist. Ja. Hoe duur is het? €23. Maar dan mag je gratis die jas op hingen. En als ik geweldig Jan Wijmai van der Werf, de kast dus. Nou ja, en de Beatles, dat mij duidelijk was, we hadden hier ook al eens gewoon. Dat stiert als een hoes. Prachtig mooie locatie. Nou ja, wat wil je nog meer? Lid het affiche nog maar even zien dat je willen. Wanneer, hoe laat, et cetera, et cetera. Nog even hier een keer alles op een rietje. Ja, mooi jongen. Vanaf zo'n uur door Iepen. En ben je nooit een griepwest is, dan komen ze om even terug naar de tunnel te rijden. En die is mooi worden. Ben ik van de week weg. Dat weet ik. Die is mooi worden. Dus mooi jongen, tot een uur zien je wat waan. En erbij wezen. Het kennen het oors. Dus geen crowdfunding, maar op zoek naar crowd. Ik ben een mooie kaarten. Gelukkig jongens. Alweer een hartelijk man. Dankjewel, dames en heren. Brengt u weer bij de volgende artiest. Waarbij ik toch denk ik een beetje het Nederlands over moet gaan. Ja, klopt. Ik doe niet anders hoor, dan weer in het Engels. Maurice Mulderij. Acteur, zanger. Heb je nog meer titels? Nou ja, net... Ik vind dit al heel wat hoor. Ja, ik ook. Maar net werd gezegd love coach. En, nou, ik las een artikel over jou. Ja, dus dat is eigenlijk hetgene wat ik het leukst vind en ook in de theaters doe als love coach staan. Ja, ja. En heb je daar voorstellingen dan bij? Dan ga je met het hele publiek in gesprek of zo? Ja, wat ik zo meteen natuurlijk ook met de mensen hier ga doen. Oh, dames. Maar dus leuke sketches eigenlijk over de liefde. Over situaties die misschien herkenbaar zijn. Afgewisseld met liedjes.
leuk, hè? Ja, zeker. Ja. Want je bent er even jou te duiden. Je bent ook acteur, maar je doet ook wel echt het toneelstuk. Ik zag nog dat je met een andere acteur, een redelijk bekende acteur op pad bent geweest. We zijn hem aan het schrijven nu, een nieuwe voorstelling met Barto Braat. Ja, met die, ja. Ja, en die spelen volgend jaar. Dus het duurt nog even. Wat zeg je? Nou kijk, die microfoon moet dus aan de andere kant van de camera, mensen. Niemand was dat ding opgevallen dat hier een statief staat. Maar ik ga hem nu verplaatsen, zodat... Nou ja. Kan hij zijn liefdesact doen? Ja, ik ben heel benieuwd, want hij kan me nog wel een paar dingen leren, denk ik. Oh, dit is Martijn, technicus. Ja, en dit is wat een rommelig programma. We doen alles live gewoon, kan me ons schelen. Ik doe de kabels dan een beetje. Goed, ken ik het? Zo, ze zijn nu aan bij sterke en zwakke mannen. Prachtig mooie foto, ik nog even zien. Voor mensen die de radio voor gaan. Ik ga door de theatervoorstelling dus. En ik laat zien album even zien. Want het is een tweede album intussen van Maurice Mulderij. Zie ik hem vooral op internet. En Jouw ideale man. Omschrijf je die? Of, ja, dat is ook het liedje waarmee ik begin zo meteen. Maar ja, daar kan ik natuurlijk niet te veel over zeggen, want de muziek moet het maar vertellen. Ik ben het helemaal met je eens. De studio is yours. Dankjewel. Maurice Mulderij, dames en heren. Dames, let op! Let op! Let op! Let op! Ik ben jouw ideale man, een mannelijke man, een ruwe diamant, niet als was in je hand. Gewoon die ongetemde man. Eigenzinnig, zelfverzekerd, spannend en charmant. Een voetballer, een muzikant, een man met passie, met humor, een man met een verhaal achter de vleugel. In en uit, verkochte zaal. Nou ja, een volle Radio Friesland hal. Ik ben die man die als je zegt dat je het koud hebt, geen kleedje voor je pakt. Omdat jij dat zelf heel goed kan, schat. Ik ben die man die achter zijn piano lieve liedjes schrijven kan. Met diepgang, een glas wijn, gezellig samen zijn. Ik ben die onweerstaanbaar sexy man met wie jij urenlang diepgaande gesprekken voeren kan. Die jou begrijpt en zwijgt wanneer je klagen wilt en met z'n blote mannenklauwen jou optilt. Tegen de muur zet, jou zachtjes bijt in je hals, jou smijt op je bed. De man die houdt van uitgebreide seks. Ik ben jouw ideale man, een mannelijke man, een ruwe diamant, niet als was in je hand. Gewoon die ongetemde man. Ik ben die man die met zijn handen langs je billen glijdt, gedijt bij jouw innerlijke strijd. Of het goed is wat je voelt of dat het zo niet is bedoeld, door emoties overspoeld. Ik ben die sterke, woest aantrekkelijke man, de man die jou kan domineren, kan leren wat lekker is, dat wat je helemaal niet wist. Ik ben die man die met zijn mond naar de binnenzijde van jouw bovenbenen daar beneden met zijn tong ziet dat jij intens geniet. Hijgend geniet, oh hijgend geniet. Oh bijna, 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 bijna. Plots schiet je wakker met een boek op je schoot. Versnelde hartslag, je lichaam ontbloot. Jouw ideale man, jouw ideale man, jouw meest ideale man. Jouw ideale man is de man uit jouw roman.
Jij kent mijn dromen, mijn verdriet en mijn verweer. Hoe ik reageer. Jij kunt mijn angst ontkrachten. Alleen jij weet precies hoe ik me voel. Jij bent mijn schat. Ik heb hoe dan ook geen spijt dat ik met je samen ben, al een hele lange tijd. Ik ben zo blij dat jij er bent, dat je heel dicht bij me bent. Jij kent het antwoord op mijn vragen. Jij kent mijn twijfel, mijn zorg, mijn smart. Je kijkt terecht in mijn hart. Jij kent al mijn tegenslagen. Alleen jij weet alles over mij. Niemand komt zo dichtbij. Je kent mijn tranen, diepe dalen. Jij staat altijd aan mijn zij. Jij kent mijn strijd, mijn idealen. Jij kent mijn woorden en tranen, mijn melancholie. Je bent als poëzie. Jij weet mij niet te achterhalen. Alleen jij kent de stormen in mijn hoofd. Je hebt altijd in ons geloofd. Ik ken mijn heden, mijn verleden. Nooit zal ons vuur worden gedoofd. Ik heb hoe dan ook geen spijt dat ik met je samen ben, al een hele lange tijd. Ik ben zo blij dat jij er bent, dat je heel dicht bij me bent. Ik ben zo blij dat jij er bent, dat je heel dicht bij me bent. Ja, fantastisch. Maurice Mulderij, tweede album hè? Ja, klopt. Eerste en tweede redelijk vergelijkbaar of totaal andere projecten? Nee, ik vind hem wel anders. Het nieuwe album is deels opgenomen met het orkest, een strijkorkest in Praag. Dus ook heel mooi. En wat groter, wat meer band. Hartstikke mooi. Kom je binnenkort ergens nog optreden qua acteurs of qua muziek? Of? Ja, nee, we zijn nu aan het schrijven. We hebben nog een aantal optredens staan, ook in België, dus weer ver weg. Maar, en volgend seizoen de nieuwe voorstelling met Barto. Kom eens weer. Graag, dankjewel dat ik hier mocht zijn. Ik vond het hartstikke mooi. Dankjewel. Album, dames en heren, Maurice Mulderij. Ja, hartstikke mooi. Asus Dependence, die voor mij het laatste muzikale wordt, had nog even in dienstmededeling. Want ik kreeg een bericht binnen van Rolling Home. Ik hoor dat je regelmatig optreedt. Die hebben morgen een prachtig mooie Janne in Snits. Op 3 podia wordt er het jubileum viert, de grote feest, Janne. En heel veel mensen hadden kaartjes verkocht. Dat gaat gewoon weer terug. Maar het is net om 8 uur, maar het begint om jouw 8, zeggen we er vers mij. Ze vregen mij, was dat toch even op? Nou, bij deze. Rolling Home, morgen van jouw 8 begint het al in Snits. Wees erbij, net stenen maar erin. Pendens, nog één keer de presentatie van je CD. 14 december in Neushoorn. En als nog eens een keer in de videoclip van u spelen was, dan was het er weer bij. Oh, nou bij deze. Die wordt deze opname. Dames en heren, het laatste woord is om Pendens. Live in Orde. One in a million, just like the rest of us. You are a perfect definition of a human being, humanness. Every color of the rainbow is black when the lights are out. You could be something extraordinary, but that's really not what it
it's about? What is all the fuss about? I want something ordinary. Oh, and I want someone like myself. Come, don't be special, just be like the rest of us. You could be one in a million if you throw your friends under the bus. Only the sun can say she's a superstar. You could be extraordinary, just act normal, that is what you are. Normal, that is what you are. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, and I need someone like myself. And I want someone ordinary, and I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. Oh, I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something ordinary, I need someone like myself. And I want something, I need something, I want something else. Oh, I want something ordinary, I need someone like myself. And I need something ordinary, I need someone like myself. I need something, I need something, I want something ordinary. Dat wie een normaal versje. Van normale mensen, die hebben meer nodig. Normale mensen. Zoals ik. Lekker normaal mensen. Dat noemen we niet far out. A simple mind, a simple soul. Some of the parts in light and stereo. Changed up my feet, I dance like me. If you've got problems, nothing's there to see. Well, does it matter to you? No, it doesn't matter at all. 1, 2, go back to again. Go back to again. 1, 2, die for in the end. Die for in the end. There is a
back to again. Go back to again. Oh, 1, 2, die for in the end. Die for in the end. We're going 1, 2, 3, 4, here all over the continent. Go back to again. All of my dreams will be about you. All of my dreams will be about you in the end. Dank u wel.